Welkom Leeflu, welkom Walrumplein. Welkom Valkenberg. En ook hallo aan de lui Toes en in gans Limburg. Ja, alle lui Toes die kijken via lokale zenders en de livestreams natuurlijk. Allemaal welkom. Ook een warm welkom hier achter mij aan de Milde te File, de Jeugdcarnaval en de Oude Wiever van Valkenberg. Vergunt beginnen met de opening. En dan wil ik prins Paul en minister Michel, prins Peter en minister Mary en hofnar Ivan en iemand van de Oude Wiever even naar voren hebben, alstublieft. Oh. En een vrouw van de DJ voor een spannend muziekje. En dan leg ik voor hier de hand op de knop. En dan gaan we samen aftellen van 11 naar 0. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Holley! Het Oude Wieverwal, de 54e keer 2018 in Valkenberg, is op het Walrumplein geopend. Goed zo, dankjewel. Ja, Leeflu, je moet weten dat het hier op het Walrumplein geopend is. Maar de officiële opening is door de Oude Wiever en door de prins en de minister en de jeugdprins en de minister vanmiddag al gebeurd. Waar, Nancy? Op het Theodorplein natuurlijk. Goed zo. Dus, je mag lekker naar achter gaan. En blijf nog even staan. Weer houden in november in Valkenberg, juist zo wie heel veel andere dorpen, een slagerverkiezing. En die slagerverkiezing is dit jaar gewonnen door de Schinse oud-prinsen. En geef ze een heel applaus. Mannen, kom erbij. Dan wil ik nog even vertellen voor de lui hier op het plein en de kiekers toes. Ik zal de presentatie doen en Nancy, doe mag de interviews gaan doen. Ja, ik ga achter de artiesten interviewen en dat kunnen ze allemaal toezien. En op de livestreams en veel zien elkaar straks. Goed zo, dankjewel. Dus nogmaals, hier zijn voor u de Schinse-prinsen. Hey, ja. Welkom Valkenberg! Zijn we er klaar voor? Hey! Heerlijk! Daar komen we! Olaf! Hebben we een beetje zin erin in Valkenberg? Nog een keer! En nog een keer! Wat is het gezellig hier? Laat me komen! Jordi, Scott, zijn we daar? Oké, daar gaan we! Kom met mich mit noch ein Herz und Fieske, mit alles erop en eraan. Hoe jong en oud zich horen zeren, de signoren is al in schoon. Confetti der Wolken, prachtige kleuren, de wereld steekt ons in de kop. Gelukkig doe maar, het kleine gebeuren, de wereld jij op de kop. Aan de guppen, kom op, hey! Is vastelovend in het land, och jong, daar is geen aan de hand. Jo, gans Limburg, kijk weer richting Oesindaag. Valkenberg! Dit is de allerschoonste feest, du mocht die keer gewoon wie je best. Vastelovend
mannen. Jullie fantastisch. Ja, dat is super, hè. En Stemming die zit er nu al Dat vol bedoel in. ik, dat bedoel ik. Heerlijk. We gaan door, hè. We hebben de slager gewonnen van De Valkenberg. slager van De Valkenberg. slager. Wij kent de slager van Valkenberg nog niet. Laat ik het horen. Eén keer Reinhard. Eén keer hij kent hem. 3. Het zijn de 3 van de 6000 die hier zijn. Goed Die we tegen. niet kennen. Dan kunnen we nog eens even oefenen met die andere 6000. Laat hem maar komen. Allemaal. Hey. Hoppa. Ja, Valkenberg. Daar gaan we. Wir sind die Prinzen van de Spaß. Wir holen alles gute Gast. Keine Störung, Wind of Regen. Er los mit vaste loven tegen. Wir bringen Bestimmung wieder nu. Sind immer in den gouden buurt. Klasse mannen. Vierde carnaval met ons. Wir pushen alle remmen los. Wir pushen alle remmen los. Er is maar ene keer per jaar. Hey ja ho. Dan is de carnaval weer op. Hey ja ho. Het bekske en de prinsenmuts. Och, wat is dat schoon? Ze likken kloven aan de loon. Ze kennen feeste gewoon. Wir sind de Prinzen van de Spaß. Wir holen alles gute Gast. Keine Störung, Wind of Regen. Er los mit vaste loven tegen. Wir bringen de Stimmung wieder nu. Sind immer in den gouden buurt. Vierde carnaval met ons. Wir pushen alle remmen los. Wir pushen alle remmen los. Sing mit uns mit, ching-da-da-da. Spring mit uns mit, ching-da-da-bum. Kling mit uns mit, ching-da-da-da. Hey, hey, wow. Wir sind de Prinzen van de Spaß. Wir holen alles gute Gast. Keine Störung, Wind of Regen. Er los mit vaste loven tegen. Wir bringen de Stimmung wieder nu. Sind immer in den gouden buurt. Vierde carnaval met ons. Wir pushen alle remmen los. Vierde carnaval met ons. Wir pushen alle remmen los. Wir pushen alle remmen los. Wir pushen alle remmen Wauw. Geweldig, mannen. Wat een energie, hè. Wat een energie zit erin, hè. Heerlijk. Goed zo. Geef ze nog een applaus. De Schinse oud-prinsen. Goed zo, mannen. Dankjewel. Fijne vastlopen. Je mag tot vanaf. Door. Jo. En dan wil ik ook een heel applaus voor de jeugdcarnaval, de stadsprins van ons, prins Paul en minister Michel en de oude wiever. Dankjewel dat je hier wordt. We zijn nog niet met zo heel veel, maar het voelt wel al heel gezellig aan. Voelt het al gezellig aan? Oh, goed zo. De volgende artiesten staan voor u klaar. En ook aan de jeugd moet verdenken, want de jeugd heeft de toekomst. Dus geef ze een applaus. Hier is voor u samen Spaß. Van 3
weken geleden weer in de finale gestaan van de TVK. Met het nummer wat we net zongen. En om het te weer derde horen. Ik zou zeggen bij het volgende nummer. Spring allemaal met op. Schenk mir dein Herz. Schenk mir heute dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, Volkenberg de Gomber. was dir gefällt. Na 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 na, die ganze Nacht. Na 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 na, schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebesherz. Komm, sei die Königin in meinem Königreich. Ich schenk dir heute ein Schloss am Rhein. Mein Reich ist eine Brücke, die führt ins Glück hinein. Das Schloss ist nicht so groß, symbolisch Liebe nur, ein eiserner liebestreue Schwur, der unsere beiden Namen trägt und diese Verse hier. Warum ist Nolle? Schenk mir heute Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was dir gefällt. Na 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 na, die ganze Nacht. Na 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 na, schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebesherz. Volkenberg weer sokken. Weer gewoon springen. Es ist ein neuer Brauch, er bringt uns beide Glück. So ein Schloss kann jeder sehen. Und der Dom gibt Acht darauf. Züge kommen und gehen. Ich schließe unser Schloss am Brückengitter an. Und es ist noch nicht allein. Gemeinsam werfen wir den Schlüssel in den Rhein hinein. Volkenberg, laat ik hören. Schenk mir heute Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was dir gefällt. Na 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 na, die ganze Nacht. Na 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 na, schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebesherz. Ich trage dich auf Händen, ich bleib dir ewig treu. Im Zweifel hab ich immer nen Zweitschlüssel dabei. Schenk mir heute Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was dir gefällt. Na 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 na, die ganze Nacht. Na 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 na, schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebesherz. Volkenberg weer gewoon weer sokken. Springen. Nur die Liebesherz. Hey, dankjewel allemaal. En nog een hele schone vastelavond. Wauw, dames, je hebt de lu goed opgewarmd. Vertel de lu even heel snel wat je hier nog te zien ziet de komende dag. Wat zit hier nog? Kanon van balkon. Het kanon van het balkon en Sittard. Daar kunt je op zaterdag naartoe, hè? Goed zo. Dames, dankjewel. Fijn dat je hier wordt. Geef ze een applaus. Samen spas. Dankjewel. Gemocht dat. Goed leef nu. Er staat nog van alles op je te wachten. We zijn juist pas begonnen. Je zit al een beetje warm, heb ik gezien. En de volgende artiesten die klaarstaan zijn al gelijk 3 grootheden in de Limburgse muziek.
Ik ga het niet lang maken. Geef ze een applaus. Ze stonden dit jaar weer in de finale van het LVK. Hier is terug de Toddezak. Yeah! Ja la la la. Hey, hey, ja la la la. Ik rammel van de dorst. Ja la la la. Ja la la la. Ik. Kun je hier nog gaan zingen? Gezellig. We gaan stuiteren. Wie kiest ze hete koeken? Zeg mij Gens is onze truc wie hij was. Als iedereen de vuurbestijl is op wil boeken. Want ik ga zo van de dos. Ja la la la, hey, hey. Ja la la la, hey, hey. Ik rammel van de dos. Ja la la la, hey, hey. Ja la la la, hey, hey. Ik rammel van de dos. Ja la la la, hey, hey. Ja la la la. Ik rammel van de doos, van de streekwies achter me. Ik rammel van de doos. En we gaan springen! Springen! Hey, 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 hey. Oh! Zingen, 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 zingen. Zeg mij Gens, wat steeds ik de bellen. Zeg mij Gens, hoe er het een op houdt. Gast in de vet nog toch wie dat ze roos bestellen. Dus schuif maar aan de kant. Ja la la la, ja la la la. Ik rammel van de dos. Ja la la la, ja la la la. Ik rammel van de dos. Ja la la la. Ja la la la, ik rammel van de bos, van de streekwies achter. Ik rammel van de bos. Ja la la la, ja la la la. Ik rammel van de bos. Ja la la la, ja la la la. Ik rammel van de bos. Ja la la la, ja la la la. Ik rammel van de doos, van de streekwies achter. Ik rammel van de doos, van de streekwies achter. Ik rammel van de doos. Hey! Ik rammel van de doos van het. Ja. Eens even kijken. Ik weet niet of je het LVK hebt gekeken, maar weer zijn derde geworden. Hey. En we gaan dit liedje samen met u doen. Samen met het dansje natuurlijk. Ik zou zeggen, pak ook vriend, vriendin, kameraad vast op de shoulder. En dan gaan we dat dadelijk doen van ja, da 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 da. Hey, Ja da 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 da. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Allee, kuppen hier, 8, dan zien we van de Stroda. Oh! Hey, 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 hey. Oh! Hopsa. Hey, hey. Zeg, wat? Dat is ik eigenlijk zo hadden hier en daar voor ik mee aan het kansen, joh. Blauwbekken met plekken in de bodem, ze papiermaché is naar niet klopt. Schijnse pleiten, stotten, stangen met behangen is de wagen dol. Schijnse dessen wedstrijd, ze moest pinselen, joh, zeker wie is het laatste op. Volgen ze is het druk, dan zeg ik altijd Kuppie! Zingen we dan? Ach, dan zien we van de stroot af. Hey! We zien weer van de stroot af. Als ze hier geboren is, met z'n waarde is, we zien weer van de stroot af. Ach, dan zien we van de stroot af. We zien weer van de
stroot aan. En ieders keer zo'n dorpje meer wil ik toch meer, maar dan is het al laat. Zit ze E-L-I-O en kubbelt maar licro achter het nee. Machine. Stoffen, kopen, knippen en maar brieven hippen om dit jong het mooist te zien. Achter een gardienke snel nog eens even schmieken, dat kan zijn pien. Want zo had de vastenovend, veelbelovend kant, het zie je aan de lien. Volgen ze is het druk, dan zeg ik altijd ach, dan zien we van de stroot aan. We zien weer van de stroot aan. Als ze hier geboren is, met z'n waarde is, we zien weer van de stroot aan. Ach, dan zien we van de stroot aan. We zien weer van de stroot aan. En ieders keer zonder de meer wil ik toch meer, maar dan is het al laat. Even sporen mensen, door de knietjes zakken, hè? Ach, dan zien we van de stroot aan. We zien weer van de stroot aan. Als ze heen geboren is, met z'n waarde is, we zien weer van de stroot aan. Ach, dan zien we van de stroot aan. We zien weer van de stroot aan. En ieders keer zonder een bier wil ik toch meer, maar dan is het al laat. En ieders keer zonder een bier wil ik toch meer, maar dan is het al laat. De stroodafwaarde en we gaan naar 2014. Wo zien die? Kon zeggen, koop alles wat ik kost. Ik gooi op de ster, maar toch kwijt het los. Ik schielde door de zaal, de arm in de loop. En die is een massaal, maar ik ga niks zo. Wie weet ik ze nou aan de staan. Zwijgen zonder hand is niet zo kwaad. Zie die eindjes, ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren in de test, even heeft me geen fles. Waar zijn die eindjes, ik ben ze kwijt. Gisteren hij, ik zit nog tussen kregen lach, Lazarus. Waar zijn die eindjes, ik ben ze kwijt. Maar joh, misschien ze gegen wat de wie. Ik was weer eens zo biest, ik kon op school. Dat ze bleven hangen in de zon. Ik zeg hey, hey, hey. Wie hij het gedacht, joh, dat zomaar ken. Een leven lang gewacht, op het moment suprem. Waar is er die een prins? De tent die zwaait nog dicht. Maar als ze dan weer kent, zijn ze echt leuk gezicht. Wie weet ik ze het nou aan de verstaan. Zwijgen zonder hand is niet zo kwaad. Oh, zie die eindjes, ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren de test, even scheep me geen fles. Waar zijn die eindjes, ik ben ze kwijt. Gisteren hij, ik zit nog tussen tegen Lazarus. Waar zijn die eindjes, ik ben ze kwijt. Maar joh, misschien ze gegen wat de wie. Ik was dus zo'n biest, ik kon op school. Het ze bleven hangen in
Ik was met zo'n biestig goed op stoel. Dat ze bleven hangen in de zon. Ik was met zo'n biestig goed op stoel. Dat ze bleven hangen in de zon. Ja la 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 la, ja la la la, ja la la la. Ja? Dankjewel, Valkenberg. Goed zo, geef ze een applaus de Toddenzak! Welkom kijkers van alle lokale zenders en natuurlijk alle livestreams. In de pauzemomenten zal ik een aantal artiesten en gasten gaan interviewen. En ik heb hier als eerste bij me de Toddenzak. Ja. Ik word wel heel nieuwsgierig. Wat betekent een Toddenzak eigenlijk? Nou, ja, kijk, als je kijkt, een toddenzak is eigenlijk een zak. Dus, op de zolder stonden we al de wasnooskleren zitten. Verder was nog niks, wat zal ik aantrekken? De toddenzakje erop, wok, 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 wok. Todden zien loemelen, volgens mij loemelen, een stukje kleier, alles wat ze aan kan doen. Leed op zolder in de toddenzak. Ja. Dat weten we dan ook meteen. Je zit nu van de Strodaaf, dat is een nummer, maar zit je ook echt van de Strodaaf? We zien hartstikke van de Strodaaf. We zien nou vanavond begonnen met de tour door gans Limburg hier. We hebben er nog 29 staan, tot en met dinsdag 29 optredens door de ganse provincie. Dus we hebben er erg veel zin in. We zijn erg blij dat we dat mogen doen. Ik heb altijd hele leuke nummers, hele leuke titels. 3 keer het LVK al gewonnen. Ja. Dit jaar ook een titel. Heb je al plannen voor volgend jaar? Een leuke pakkende titel. Is het al klaar? Wat zei ik in de auto? Ik kon het niet verklappen, maar ik heb inderdaad net in de auto onderweg hier naartoe. Toen zei ik weet iets voor volgend jaar, maar dat kan ik natuurlijk niet vertellen nou. Ja, dat is voor volgend jaar, hè? Dat is volgend jaar, ja. Ja, ik hou een beetje een idee, hè. Als je titels van de winnende LVK-nummers en dat van dit jaar achterin zet, dan krijg je eigenlijk de zin van de Strodaaf. Verblijven ook hygiëne plekken, maar dit is misschien soms gaat onhandig, maar dat maakt het niet meer of minder. En vul dat dus even aan. Het is de kans dat ze plagiaat vinden, hè? Ja, een plagiaat van onszelf en dan dat vindt de jury vast zeker niet goed. Maar wel goed gevonden, dus ik kan dich bellen van tekst te schrijven, huur ik nou zo. Goed idee. De samenwerking is geboren. Leuk, gezellig, goed verdoen. Wat vind je eigenlijk van het oude wieverbal hier in Valkenberg? Komt je dat jaar? Is het voor u ook het begin van de carnaval? Ja, dit is echt de opening van het seizoen. Dus uw collega-artiesten, althans normaal zien we die hier. Hij blijven dus meestal normaal echt plekken. We gaan dadelijk even naar Schinnen, maar Twan zit misschien dat we nog terug kunnen komen, omdat we het hier heel gezellig vinden. We komen hier keer. Dat horen we natuurlijk keer. Dan gaan we even terug naar het plein en dadelijk kom ik nog even terug met Niels van de Milde te Vielen van Valkenberg. Gezellig! Goed zo. De kijkers thuis, die hebben net kunnen kijken naar een interview met de Toddenzak en Nancy. Dat zal de komende uitzending nog een paar keer gebeuren met verschillende artiesten. Zit je klaar? Dadelijk. Voor, bijvoorbeeld, zou ik een schat noemen? Andy en Roy. Zit je klaar? Voor, wir zijn spitsen. Zit je klaar voor Big Benny? Neven ik zei Niels Jacobs, toekomstig president van de Milde te Vielen. Je hebt net even op het podium de opening met verricht. Wie is dat nu voor de Milde te Vielen? Het oude wieverbal in Valkenberg. Ja, Nancy, dat is een geweldig evenement. De start van onze vastelovend. We hebben vanmiddag om 11 op 3 Berpke opgelaten. De start voor Paul en Michel, onze prins en minister. En dat is dan hier op de buurtstijl, dat is magnifiek. Wie wordt het vanmiddag op het Theodoreplein? We houden een team. Al wieverbal, een team Valkenbergs al wieverbal, waar heel veel Valkenbergs waren. En prins en minister hebben door Berpke opgelaten. En dat is het juist wel magnifiek. En nu vanavond, wat gaat je nog meer doen als Milde te Vielen? Ik denk dat het hoogtepunt is dat we de Blauwe Schuut gaan ontvangen. Dadelijk bij Hotel Vonken komen natuurlijk ook nog hier de buren op bij de televisie. Maar dat is wel een van de hoogtepunten voor de prins en minister. Nou, dit wordt de Milde te Vielen van Valkenberg. Veel plezier nog vanavond. En vergunt weer natuurlijk terug naar het plein. Hallo! Kijkers thuis, hallo! Even zwaaien op de lui thuis, hè. Doe eens even zwaaien op de lui thuis. Wat jammer dat je niet hier zit. Pak ik het te eten, het te drinken thuis, hier op het Walramplein ook. En veel gewoon door met het programma. En op het programma staat weer een jong talent, want daar hebben we weer ook plaats voor.
Zei ik Suus al, het zijn 2 dames. Geef ze een applaus. Hier is Suze en Larissa. Goedenavond allemaal. We beginnen ook zo koud. We gaan een beetje springen. Sie zag een jongske en met een sprungske nog in een hand. Ze leek te chillen, maar stond te trillen, compleet verward. Hij keek voorzichtig naar haar heen. Zo'n knap gezicht, ze dacht toch, kijk gewoon weg de kuppen. Wauw, er zit ik maar het hout. Kom we samen op jou, lekker die dag in die emmer. Wauw, kom ik hier niet in schouw. Rest de neus door ik zon en ziet die hand verwemmen. Vrijdag receptief, of het steekt nog niet zo wiet. Wauw, er zit ik maar het hout. Kom we samen op jou, lekker die dag in die emmer. Niks meer te zeggen, niet doen te lekker, daar stond ze dan. De steun verloren, de tijd bevroren, dat kunt ze van. Ze wordt tricky, wie en smoor. Toen lijkt er stiekem in haar oor. Wauw, er zit ik met het hout. Kom we samen op jou, lekker die dag in die emmer. Wauw, kom ik hier niet het schouw. Rest de neus door ik zon en ziet die hand verwemmen. Vrijdag receptief, of het steekt nog niet zo wiet. Wauw, er zit ik met het hout. Kom we samen op jou, lekker die dag in die emmer. En dan gooi je, zie dat gooi je, beste jij komt mee. Deze vaste lopen viering, komt alleen met Wauw, er zit ik met het hout. Kom we samen op jou, lekker die dag in die emmer. Wauw, kom ik hier niet in schouw. Rest de neus door ik zon en ziet die hand verwemmen. Vrijdag receptief, of het steekt nog niet zo wiet. Wauw, er zit ik met het hout. Kom we samen op jou, lekker die dag in die emmer. Wauw, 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 wauw. En het is gewoon natuurlijk hartstikke rauw. Wat ziet het hier geweldig goed. Echt prachtig. Prachtig, ja. Maar we gaan door met het volgende nummer. En weer hebben we heel veel liefde voor de vaste lovend. Dus hier komt onze liefde. Loders gewoon maar los. Het is niks te winnen, beste klos. Het kriebelt, hij kriebelt op. Het is vastelovend. Pino, nog te wakker in de slaap. Een stapel bonen op een hoop. Zoom in de horen op het meer. Het gebeurt eens keer op keer. Ronddraaien. Rijden door weer zinderbie. En wat nu ritme melodie. Geen appestief, maar vive zak. Geen planning, onverwacht. Schone kleuren aan het tik. Oude wiever, prinsensteek. Er was de ringels overal. Voor onze liefde. Carnaval. Het is melodisch met gevuld.
Kom, ze zitten hier in Bieten met confetti gewoon versmieten. Maak daar nog een tweede dag, zusdag, feesten, jij weer klaar. We gaan draaien, weer draaien door, weer zin erbij. En wat voor ritme, melodie. Jij nog beschreef, maar vivre zag. Jij de planning, onverwacht. Schone kleuren aan het dik. Oude wiever, prinsensteek. Rechts was dat ring ons overal. Door onze liefde. Carnaval. Ik ben verliefd, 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 ik ben verliefd. Ik ben 3 dagen op dich verliefd. Nog een keer. Weer rijden door, weer zin erbij. En ganz die ritme, melodie. Jij hebt misschien maar vivre zag. Geen planning, onverwacht. Schone kleuren aan een tik. Oude wiever, prinsensteek. Net was de ring ons overal. Door onze liefde. Carnaval. Hey, fijn vanavond. Geef ze een applaus, Suus en Larissa. Dankjewel, dames, dankjewel. Goed lief nu. De volgende artiest staat ook al vurig klaar. En ik ga er niet veel over vertellen, want het is de koning, keizer, admiraal van het Limburgse lied. Hier is voor ik Frans Teunis. Hoe is dat feestje? Geweldig. Pietje hing naar Jutterland, zing het wel een lied dat bent. Noten deze kinderen niet, wel op die hetzelfde lied. En gek hier om die monnika, de boer
zweer uit een liedje. En ik zat daar toch al een hele goede Polonaise. Die gaan we dadelijk doen. Even terug in de tijd. Pak ik onder de arm van links naar rechts. Verweetje. Jongens, pak je vast. Achterboven. Dus. Maakt niks goed wat de lui van die zeggen. Kom je niet naar zo lang het geeft. Oh mijn het beste. Ja, uit het leven. Geen mens hoeft die dat toe te leggen. Leeft een leven met een lach. Want veel goed feesten. Ja, tot deden de nacht. En ik open. En we gaan nu van links, rechts, links, ja, het feestje beginnen. En we gaan nu van links, rechts, links, overal moet dat beginnen. Want veel komt door, het is zo ver. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. Dit is goed. Ook al zit het die soms wel eens tegen, zit het niet zo mystiek als gedacht. Hoe mij het beste, ja, uit het leven. Geen mens hoeft die dat toe te leggen, leeft het leven met een lach. Want veel goed feesten, ja, dat deed minder na. Ik wil de huren. En we gaan nu van links, rechts, links, ja, het feestje beginnen. En we gaan nu van links, rechts, links, overal moet dat innen. Want veel goed door, het is zo ver. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven. En dat geldt voor iedereen. En ik hoop dat ik het hier. En we gaan nu van links, rechts, links, ja, het feestje beginnen. En we gaan nu van links, rechts, links, overal moet dat kennen. Want veel komt door, het is zo ver. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. Want veel komt door. Want veel komt door, het is zo ver. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. En nu zingen we la la la. La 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 la. Dan ik huren. Nog een keer. La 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 la. La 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 la. Hotje! En als laatste en de grote Polonaise. Tractor 1994. Shine! Weer zien moet op de jaren, maar nu dat is niet ver. Weer gewoon nu achterweg, die je de motor. Heel die melodie, die begint ze gar niet meer. Kom op, we gaan het om, ik kun ze al. Hey, shine! Oh nee! Beweeg jij! En die geweldig huren zingen allemaal. Die telt tot 4. Let op. 1, 2, 3. Zingen ja. Zien. Zien. Dus de baby is weer daar. Speciaal voor de youth gedaan. De youth voelen nog. Hoe is dat feestje? En hoe is dat feestje?
naar huis. Dit is toch vastenavond? Lieve bewegen, clubben. Wir houden van muziek, zien hij met toch souris. Der grond nu achterin, wie een motor. Hier, die melodie, die vergeet ze gar niet. Kom op, weer goed met koninkunse om. hey Shai! Moet schelen. En ik wens ik wel de gure zingen. 1, 2, 3, 4, ja, wat is dat? En schenk die rond de kerkje. Zie, zie, De stemming die is weer daar. hey, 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 hey. En verloop nog niet naar huis. Nu is er gewoon de laatste couplet. En op. Het is een zoete toon, veel wel een beetje rond. Het is bezoek geweest, het wordt een prachtig feest. Heel die melodie, die begint ze gar niet. Kom op, weer goed met koninkunse om. dames en heren, nog een keer. Hey. En nu. En goed joh. Hey, Valkenberg. 1, 2, 3, zingen. Ja, wat is dat prachtig. En schenk hier op de kerkje. Zie. Zie. De stemming die is weer daar. Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? En vergeet nog niet de hoes. Dit is toch geweldig? Ik wens je allemaal een idiote vastenavond. Houd je gezond. Ik hou van u. En hopelijk een schopelijk. Tot het volgende jaar. Dankjewel. Wow. Frans, vanaf het begin af aan, vanaf 2007 zijn we er met gestart, is Frans de Bie op ieder podium is Frans de Bie geweest. Houd voor zo. Frans, blijf even staan. Als je hier allemaal je telefoon pak even je telefoon en gewoon voor een selfie maken. En je kunt een selfie posten op AWB 2018 hashtag. En je kunt met Frans staan op dat scherm een selfie maken. Houd de telefoon omhoog. 1, 2, 3, selfie! Goed zo. Geef hem nog een applaus. Frans Teunis! Tot ziens! Leef nu, we gaan nog een korte pauze pakken. Aan de kiekerstoes en hier op het plein. Terug, DJ Marvin! When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Yes, it whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que será, será. What will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart, what lies ahead? Will we have rainbows day after day? Here's what my sweetheart said. Frans, gezellig dat ze hier hebben met steeds. Dicht als ras-echte Maastrichten neer. Je komt al jaren, eigenlijk alle jaren, komt zich hier op het oude Wiebelbal. De best begoed op het Theodorplein, nu op het Walramplein. Is dit niet gewoon een tweede toesveerdig?
Dit is het schoonste wat een artiest kan metmaken. En vooral ik, dat ik al 72 jaar ben geworden. En dat ik toch nog zoveel optredens heb. En dan op het einde nu eigenlijk voor de vastelavond. Hij de uitwievelbal. Wat het begrip is in gans Limburg. En ik ben er bijzonder goed op. En dan meen ik dat toch zoveel mensen al op dat plein staan nu. Schönt als genoeg. Mooi. Dat is schoon. Een geweldige TV Valkenburg, je doet nog gedaan zenden. Ja, en dat gezien wie je plein reageerde. Ja, ik ben zo trots wie een koning. Ja, nou super. Nou, chic dat ze het hier op de oude wievelbal zo geweldig vindt. En die ganse carrière, als ze boete oude wievelbal nog het anders mocht noemen, wat ze hebben beleefd, wat ze zo geweldig vond, wat is dat dan? Ja, dat zijn duizenden dingen. Ieder ding wat ik mag metmaken, of er nu ergens een café in Limburg is, of een Belgisch Limburg is, of in een heel goede Ahoy, hoe ik op de Nacht van Oranje heb gestaan. Of op een mega piratenfestival in de Gelderdroom voor 20.000 mensen. Voor mij is de optreden belangrijk. Als de mensen met me meedoen, dan leef ik iedere keer een jaar langer. Als je begrijpt wat ik bedoel. Nou, dan ga je ze dat toch gewoon voor zorgen. En de lui blijven meedoen, dus ze gaan gewoon heel lang leven, niet? Dat hoop ik dat ik volgend jaar weer bij die mag komen staan. En ik wou toch iedereen nog een hele fijne vastelavond wensen. Ja. Alle mensen van Valkenburg, van Limburg en of die een bench. En die ook een hele fijne vastelavond. En die kan die een knuffel geven. Ondertussen nog die Fransen even knuffel. Geen van Truknootplein. Walromplein. Eens kijken wij allemaal hier is. Maastricht. Geleen. Meersje. Klimmen. Valkenberg. Goed zo. De volgende artiest. Hier is ze voor u. Marleen Rutte. Komt je alweer aan met al die passen. We walsen alles plat de ganse avond. En geven in het twist een vaste loving.
Warum nimmst du all die Peskes nicht so nah und drehst mich auf die Tatiana in ein Blau? Als ich mal ganz kind, dann ließ mir die das nicht probieren. Komm, pack mir das lecker, was ich hab Kind, als wir an der Pass aus bei uns mal amüsieren. Komm, pack mir das lecker, was ich hab Kind, als wir an der Pass aus bei uns mal amüsieren. Dankjewel. Kent je deze nog? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Niet te geluiden. Je mocht sjoekelen. Zo, daar gaan we. Denk ik. Deed ze het? Dat deed ik nog niet. Oh, de dames van Tandaan staan al klaar. Ze hebben op het LVK metgedanst. Heb je ze gezien? Wat vond je ervan? Dames, dit applaus is voor u. Geniet van het leven, zolang als de kind. Maak spaas en plezier. Doe leest op maar eens. Want straks als het te laat is, dan hups de spieter van. Geniet dus van het leven, zolang als het nog kan. Wie schoon ons Limburg is, dat wil toch niemers als alleen de Zuiderling. De Limburg leeft is, want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, wat het schoonste is, nog een keer, want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, dat het schoonste is. Sie ist die eine, die immer lacht, die heb je zin om te dansen? Weiß, es ist nicht wie es scheint.
Straßen und die Clubs dieser Stadt. Das ist unsere Nacht, wie für uns beide gemacht. Atemlos, daarom. Dames, ik zou zeggen, trek je lekker een vest aan. Komt ie maar goed. De dames van Tendance ziehen noch die Straßen und die Clubs dieser Stadt. Das ist unsere Nacht, wie für uns beide gemacht. Ich schließe meine Augen, lösche jedes Tabu. Küsse auf der Haut, so wie ein Liebestattoo. Oh. Was da zwischen uns auch ist, Bilder, die man nie vergisst. Und ein Blick hat mir gezeigt, das ist unsere Zeit. Atemlos durch die Nacht, bis ein neuer Tag erwacht. Atemlos, einfach raus, deine, die Heineburger mitsingen. Atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, 1000 Glücksgefühle. Alles, was ich bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertrennlich, irgendwie unsterblich. Komm in meine Hand und geh mit mir. Noch ein Deutsch kommen. Komm, wir steigen auf das höchste Dach dieser Welt. Halten einfach fest, was uns zusammenhält. Oh, ich höre nichts mehr. Bist du richtig süchtig, halt dann halt ganz berauscht. Fallen meine Arme und der Fahrschirm geht auf. Oh, alles was ich will, ist da. Große Freiheit pur. Ganz nah, nein, wir wollen hier nicht weg. Alles ist perfekt. Atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, 1000 Glücksgefühle. Alles, was ich bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertrennlich, irgendwie unsterblich. Komm in meine Hand und geh mit mir. Atemlos. Lust posiert auf meiner Haut. Atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, 1000 Glücksgefühle. Alles, was ich bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertrennlich, irgendwie unsterblich. Komm in meine Hand und geh mit mir. Atemlos.
Vielleicht kriegst du es später mit, wo ich mit dir heute war. Und Träume kommen einfach so. Tornado. Kann das denn möglich sein? Nur wir zwei ganz alleine. Tausend Träume weit, schwerlose Frauenzeit. Mit dir allein, alle beiden sterben sein. Wie durch die Unendlichkeit, tausend Träume weit. Mein Herz fängt zu brennen, wenn ich den Blick anziehe. Ich träume mich dann einfach so. Tornado, tief in dein Herz hinein. Nur wir zwei ganz alleine. Komm wir, tausend Träume weit, schwerelos Frauenzeit. Mit dir allein, alle beiden sterben sein. Wie durch die Unendlichkeit. Het koor van Limburg, allemaal naar Henneburg en zingen. Een beetje heller. Dat bedoel ik. Valkenberg, denk ons springen uit theorie. Tausend Träume weit, schwerlose Frauenzeit. Mit dir allein, alle beiden sterben sein. Wie durch die Unendlichkeit, tausend Träume weit. Noch einen hier. Schwerlose Frauenzeit. Mit dir allein, alle beiden sterben sein. Wie durch die Unendlichkeit, tausend Träume weit. Dankjewel. Goed, dames en heren. Er is een probleempje met de MD. Dus ik kan helaas deze nacht niet zingen. Ja, maar ik kan wel het vurig zingen. Wat je waarschijnlijk nog niet dik van mij gehoord hebt. Kent je allemaal ABBA? Wilt je dansen op de ABBA medley? We gaan dansen! You are a dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can jive, having the time
Dankjewel. En een hele fijne vastelavond samen. En tot de volgende... Marleen, wacht even. Want daar hebben ze één nummer niet gedaan. Ja? Zullen we dat dan vanuit hij doen? Zo? Zullen we dat doen? Welke zullen we dan doen? Zullen we dat doen? Deze nacht is te kort om te slapen. De vasteloving blijft open. Slapen kunt ooit dansen rassen. Waar iedereen de nachtschicht rijdt en in de lood maar constant stijgt. Toch kijkt de vasteloving doet zijn plaats. Oh, waar geen ene hij bescheidt, de klok finaal de plank misleidt. Dan stoppen wij de wiezers terug op plaats. Want weet ze wat, deze nacht is te kort om te slopen. Er ligt nog wagen wie open. Weer wel te rusten nooit. Deze nacht is te kort om te slopen. De vasteloving blijft open. Slopen kunt ooit. Allemaal die animalen. Wat vastelovens vuur ontwaakt, voor levenslang verholen maakt. Toch heeft het niet vandaag geen vat op ons. Oh, waar iedereen de liedjes kwaad, niet goed geschillen waar ze draait. Dan laten wij de sloetingslied nu los, als tijdens los. Deze nacht is te kort om te slopen. Er ligt nog wagen wie open. Weer wel te rusten nooit. Deze nacht is te kort om te slopen. De vasteloving blijft open. Slopen kunt ooit. Ik hoop dat ik het nog weet. Ben zich nooit vastelovens meug. Dat is niet echt niet aan morgen vroeg. Want wie er lang genoeg op wacht, het is uit vanzelf alweer de nacht. Deze nacht is te kort om te slopen. Er ligt nog wagen wie open. Weer wel te rusten nooit. Deze nacht is te kort om te slopen. De vasteloving blijft open. Slopen kunt nooit. De vasteloving blijft open. Slopen kunt nooit. Dankjewel. Oh, ik kreeg een bel aan mijn oog. Geef voor een heel groot applaus voor Marleen Rutte en de dames van Tam Dance. En DJ Marvin, want hij heeft ervoor gezorgd dat we hem toch nog hebben kunnen zingen. Woe! Dank jullie wel. Goed Fijne zo. vastelavond. Haaien. Fijne vastelovend, Marleen. Fijne vastelovend. Goed zo, leef nu op het Walrumplein. Het wordt nog gezellig. Ondertussen is hij aangeschoven Leo Krutsen. Leo, wie belangrijk is de historie van het oude Wieverbal hier voor Valkenberg? Ik denk dat het heel belangrijk is voor Valkenberg en Nancy. Valkenberg begint de vastelovend op donderdag. En het is nergens anders in Limburg, alleen in Valkenberg. En dat al meer dan 50 jaar. Dus super belangrijk zou ik zeggen. Ja. Ja, dat is een aantal jaar geleden jubileumprins geweest van de Merle te vieren. Wie heeft ze toen het oude Wieverbal beleefd? Ja, toen mocht ik zelf hier op het podium staan natuurlijk.
is allemaal geweldig. Samen met mijn minister Hans en met de Militofielen. Ja, een ervaring om nooit te vergeten, moet ik zeggen. Dus super, ja. Chic. Vanavond, wat gaat zich nog doen? Wie ziet u de rest van die avond nog goed? Nou ja, de kijkers weten misschien ook. Ik heb professioneel ondergaan met het oude wieverbal te maken. Dus ik heb een 55-tal gasten. Bij Hotel Walram en op het VIP-dek. Dus die moet ik natuurlijk ook een beetje onderhouden. Dus het wordt gewoon een hele gezellige avond. We doen het nu wat dat betreft met ons bedrijf voor het 9e jaar. En ik moet zeggen, het oude wieverbal, ieder jaar wordt het weer professioneler. Dus het groeit alleen maar. Nou, dan gun voor de deur dat dat alleen maar blijft groeien. Alleen maar goed voor Valkenberg. Ja, zeker dat. Ja. Dit waren jouw krutsen. We gaan nog even terug. En daarna kom ik met Ken Heugen. Hier, die komt ook even een interview doen. Ken Heugen. 1,5 week geleden gebeurde het bijzonders. Krijg je een idee voor een bepaald nummer? Vertel. Nou Bob, dat is zo voor de tv, net voor de LVK-finale te kijken naar De Wereld Draait Door, waar André van Duin kwam met het lied van de Luizenmoeder in een carnavalsjaske. En de dag stuurde mij een bericht van ja, dit is het voor ons. Dus voor is in de pen gekropen. Een hele moeilijke tekst natuurlijk om te schrijven. En we hebben de Limburgse versie gemaakt. Alle radiozenders hebben het opgepakt. We zijn tot in Amerika met lui op de foto moeten gaan en zelfs die hebben gestreamd. Nou, kijk eens wat verhievingen. Ja, geweldig. Het liedje heeft gewoon zijn weg gevonden en daar zijn we super blij mee. Ja, ik hoorde zelfs de Filipijnen, Canada, het ging alle kanten uit. Ja, niet alleen Europa, maar de hele wereld bespreekt. Nee, grapje. Het is gewoon een leuk succesje in Limburg en daar zijn we gewoon echt blij mee. Ja, daar waren we ook een beetje op aan het wachten. Ook omdat we die oude finale van de LVK niet haalden. Kleine teleurstelling, maar we gaan gewoon door. Dat zeggen we altijd. En ja, door zo'n grapje zus je toch wie makkelijk het, of niet makkelijk, maar wie snel en makkelijk het kan gewoon. Ja, het hoeft vaak niet moeilijk te zijn, want dat is de kracht van vastelavond. Ja, je rijdt ook heel veel views op een paar dagen titel. Ja, ik geloof dat we op alle 11 120.000 views heb je binnen nog geen week, zeg maar 4 dagen. Ja, geweldig. Ja, top. Ik ken menig artiest van Druimen. Maar dat is ook al jaren betrokken bij de oude wieverbal. Wie is het dit jaar gegaan, de organisatie? Ja, ik denk het is toch ieder jaar weer spannend voor iedereen en er wil toch wel een bepaalde spanning door naartoe. Ja, het wordt ieder jaar misschien wel makkelijker, maar op sommige vlakken ook wel moeilijker. Wet en regelgeving en nummer op waar we ons overal moeten houden. Maar ja, we zetten toch ieder jaar weer een heel mooi evenement neer. En ik moet zeggen, we zijn nog altijd schroeiende. Dat is ook in alles wie we het neerzetten en opzetten. En daar helpen jullie bij een nummer op ook heel erg in bij. Dus ja, we zijn er gewoon super blij met dat zo'n mooi evenement. Volgend jaar 5 keer 11 jaar bestaat. Dus ja. Ja, dat is zeker volgend jaar jubileum. Daar gaan we van naartoe. Ja, nou Valkenberg, 5 keer 11 jaar oude wieverbal. Laten we er een groot feest van maken. Zoals wie ze nu ook daarmee bezig zijn. Ja. We gaan nog weer met het feest bouwen. En de corona's die zijn zich langzaam klaar aan maken. Dus terug naar het plein. Oh, dat wordt hakketakken! Walrumplein, hup voor het warm! Ik werk niet, hup voor het warm! Goed zo, de volgende sensatie hier achter op het podium staat voor u klaar. Misschien een beetje onbekend, misschien een beetje heel erg bekend voor sommigen nu. Want de volgende sensatie, band die hier voor u klaar staat, hebben we al opgetrooien over de ganse wereld. Olympische Spelen, Holland Heinekenhuis, theaters in gans Nederland. Geef een heel groot applaus. Hier zijn de Corona's Go Carnaval! John, ze zeggen nu al dat we sensatie zijn. John, ze zeggen nu al dat we sensatie zijn. Hé, hey, Valkenberg, is alles goed? Hallo. Kan ik even de saxofoon spelen, jong? Hallo, wir zijn de Corona's. Wir spelen op uw feest. We spelen op verzoekjes. Het is nog nooit zo feest geweest. Hallo, we zijn de Corona's en we spelen werkelijk alles. Ja, bijna alles. Maar we hebben tegen Rob Knuppel van Mars toch gezegd, hey,
ons ook eens op een zitting buiten of zo met de vrieskou van -5 zetten. Maar we willen eens wat carnaval zien. Maar we hebben totaal geen idee wat carnaval inhoudt. Want we spelen mensen met nu van boven de rivieren. Dit is John, de Komen Den Haag. Dan moet ik af en toe even uitleggen. Ik zeg dat wij normaal gesproken boven de rivieren spelen. En dat jullie vismoelen geen idee hebben wat carnaval is. En dat we het samen met... Ik spreek er iemand bij af en toe. Leef carnavalisten. Voor hebben de gnuurdig. We hebben namelijk het chalet bij ons. Nog opknuppen het gezag, Loester. Ik wil best eens om een carnavalszitting boeken of get. Maar de kinderen niet met die veerlieden. Ik heb vlug op het podium gestaan. Dus er moeten vrouwen bij. En die hupperij. Ik zeg, ja wacht, want dat vertrek je wel na. Toch, dat heeft geen zin. Voor hebben de gnuurdig. Wat we gaan doen? Brand een koffer met klamotten bij ons. En ik ga voor u grote kiezen wat van de deur aan moeten trekken, want we hebben geen idee. Ik zeg tegen de mensen dat we dat hier wat klamotten aan gaan trekken. Omdat het niet uitziet als een carnavalist. En dat zij dan moeten helpen met wat wij dan uit de kist betalen. Ik ben blij dat ik een draadloze microfoon heb. John, we gaan de mensen laten kiezen. Dus, leef carnavalisten, help ons. Wat ga je voor een meisje aantrekken? Ga voor country. Of western. Wie is voor country? En wie is voor western? Ja, dat is duidelijk, hè? Ja, country. Western. Kom dan met u. Ik heb het al koud. Kom meid. Dat heb ik gedaan. Dus wat gaat nou gebeuren? Heb je de rem van de vrachtwagen bij je? Fout, jongen. Wat? Een stuk warmer. Jezus, wat is dat, Robin? Hey! Yes! Gekhuis! Almost heaven, West Virginia. Come on! Blue Ridge Mountain. Hey! Life is older than a tree. Going like a mountain, going like a breeze. Country road, take me home. Welcome back to the place. Chili, I'm in West Virginia. Mommy, mama, take me home. Country road. I hear a voice in the morning now. She calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Come on, yesterday. Country road, take me home to the place. I'll be West Virginia. Mommy, mama, take me home. Country road, take me home. Country road, take me home. Country road. Hey, applaus voor jezelf! Hey John, ik zeg tegen hen dat ze voor hunzelf moeten klappen. Oh ja, doe maar. Dat doen ze graag hier in Valkenburg. Ja? Zijn er ook jullie die het koud hebben? Ja. Jezus Christus, man. Eerste carnavalsoptreden, min 10 staan we buiten, John. John, we staan buiten. Wat hebben we nog meer in petto? Want dat... Die chalet heeft het ook koud. Lieve daar carnavalisten, help ons even. Wat steeds zo bij dat meisje? Wat steeds zo bij je country blues of western blues? Wat is het? Een gun voor vuur... Voor te hakken. Wilt je hakken? Of wilt je rocken? Hakken? Oké. Hakken? Volgens mij hoor het hakken, jongen. Wilt je zingen wat je wil hakken?
Iedereen ook? U moet het van hak hebben. Oh. John zet het nog steeds koud. Er moet nog wat op de kop, zie. Even eens even kijken. Misschien. Hij zit erbij. Ja? Dus ja. Maar wie dan? Welke dan? Ja, tuurlijk wel. Leef carnavalisten. Blief een Hollander. Wil ze net even vertellen wat ik hier kom doen. Dit is John. Ik zeg, dit is John. En wie voor een plein op komen gelopen, hou ze geen meteen allemaal die vrouw nu, hé. Ik zal er eens oude wieverbal, type. En zeg, wat is oude wieverbal? Ja, in elk geval een kut op neer. Hij is verliefd. Je wil een liedje voor iemand zingen hier, hè? Ja. Als het mag. Ja, tuurlijk, maar weet je ook wie? Is er tijd voor? We hebben tijd genoeg. De tijd 12 uur. Wat? Hoi. Hier ben ik dan. Hier sta jij dan. Je straalt vanuit het publiek. Hier zijn we dan. Op dit plein. Morgen zijn we vast ziek. Ik zoek de juiste gelegenheid. Een goed moment, de juiste tijd. Jij krijgt vast geen spijt. Sta me toe dat ik je verleid. Tot een dans met mij. Ja? Tot een dans met mij. Oh ja hoor, nou gaan we Ron. Tot een dans met mij. Dames en heren op piano, Mr. Harold Mingels. Geef hem even een applaus. Ik ben even bezig. Wat nou? Nee. Hier staan we dan. Dit was het dan. Wat gaat de tijd toch snel, vind ik? Ja. Het eindigt nu. Ja, dat weer dan. Het moment van samen zijn. Want de show must go on. Er staan mensen in de zaal. De mensen staan te wachten. We moeten verder allemaal. Maar wat ik je wil vragen. Wat vind je eigenlijk van mij? Ik kan toch ook vragen, man? Ik kan toch vragen? Sprakeloos, dankjewel, lieve. Dankjewel. Sprakeloos. Ja, nee, dan ben ik publiek. Hè? Niet aan hem geven. Gaat het, John? Kijk aan met je kop. Kijk aan met je kop. Jezus. Johnny! Are you kidding me? Ja, John. Sorry, ik dacht dat Dit kan gewoon niet in een set van een half uur. De bruiloft was, sorry. Oh nee, zullen we dit hebben? Haha. Oh. Dames en heren, niet op 5 saxofoons. Huh? Niet op 7 saxofoons. Nee. Op 2 saxofoons. Vanaf de Valkenburg, Harold Mingels. We're on the roof on fire. This boogie, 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 oh, jiggle and dance. Like the roof on fire. We gonna dance, dance, and take shots till we fall down. Like the roof on fire. So baby, give a booty, take it, take it, go, go, like the roof on fire. Baby,
Baby, fireball. Genoeg ongein. Dames en heren, de saxofoon, allemaal Mingels. John, zullen we nog even de kop van kijken? Ze moet nog wel op de kop hebben. Ik sta tegen nog John, we moeten nu nog geld op de kop doen. Kan er ons nog één keer helpen, Valkenberg? Natuurlijk. Hey John. Ja. Is dit een drinkbak of een hoofddeksel? Dat is een vingerhoed van een hele grote vinger. Leen Valkenberg, carnavalisten, je kunt kiezen wat je voor hem op de kop doen. Gaan we voor de vest? Of voor een Duits hoedje? Hoe zeg je dat? Wie is er voor de vest? 2, 3, 4. Wie is er voor de Duitse hoed? Ja, oh, ik ben het al hoor. Okay, Valkenberg, 1, 2, 3. Schöne Maid, dass du heute für mich singst. Schöne Maid, dass du kommst so wie heute. Kommen wir nicht mehr zusammen, vielleicht ist schon morgen viel zu spät. Und jetzt alle. Oh, oh, oh. Oh, what? Ich gebe ihr Folgen und ich bin riesengroß. Singe! Du bist magnierig, lass dich nie wieder los. Wir grüßen die Menschen und sie winken zurück. Singe! Kein Wunder, wir sind ja auf die Straße ins Glück. Oh. 1, 2, ein Festival der Liebe soll unser Leben sein. Und alle, die so sind wie wir laden wir gerne ein. Ein Festival der Liebe, das braucht ganz volle Gepäck. Weil ohne Liebe alles fehlt. Oh, allemal! 1, 2, 3. Skandal op Rosie. Springen! 1, 2, 3. Lekker weer op springen! In München steht ein Hochhaus, doch Freunde, Häuser mit seinem Haus, damit in dieser schönen Stadt, dass das da keine Chance hat. Und jeder ist gut informiert, weil Rosi täglich inteniert. Und wenn nicht eine Frau mitnimmt, wie gut das Tschüss in Rosi geht. Und draußen vor der großen Stadt stehen die Mütter sich die Füße platt. Skandal, im Sperrbezirk Skandal, im Sperrbezirk Skandal. Even naar Kellen, 1, 2, 1, 2. 2, 2, 1, 2.
met je bellen bij onderkant zee. Dan drink je de coach en dan vaar ik AVB. Enkel met je Willewitsch, bij ons is allemaal je los. Voor 4 jaar kleine vloers. Wat het nog kost, 2, 3, 4. Daar zijn we daarbij, daar is wie. Valkenberg, wie? Je lieve, das Leben, die Liebe und die Lust. Glauben an der Liebe und den Namen immer durch. We leven in het mooie, zo sterven je de tik. LMA is er je, we leven in een Ik ben lekker, godverdomme. Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 ja, echt. Die Auer, Mitte in der Nacht. Sexy, alles danst, alles lacht. 40 Grad am Dancefloor. Hola Baloo, sagst du in mein Ohr. Bitte doch dazu, macht man Hula Baloo vielleicht Augen zu. Kann man Hula Baloo einstellen sehen? Sagst du mir, wisst du wie das geht? Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 jodi. Swing on! Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 jodi. Jodi, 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 hallo. Dan met je voeten met je handen in je zij. Ik ben jij bij jou. Hallo allemaal, hoe ben je en ben? Ben je volgend hier zie of ben je al bekend? Dan met je voeten met je handen in je zij. Ik ben en jij bent. Oh. Daar zijn we net bij, daar is prima. Wie? Ik ben van luxe zoen van hand en je van mij nog. Daar zijn we net bij, daar is prima. Wie? Elena, Elena. Hey John, we moeten nog even kijken. Het ziet er beter. Elena, Elena. We moeten nog wat accessoires erop plakken, John. Dat ziet er nu. Een bril. Zullen we een bril op doen of een tas omhangen? Waar is van de bril? Waar is van de tas? Het wordt een tassie. John, het wordt een tassie. Ja, doe maar die groene. Kunnen we daar een liedje bij verzinnen, John? Wel lukken. Hoor je dat? Ik hoor je denken. Annie, hou jij mijn tassie even vast. Want die gozer. Ja, is goed, is goed.
tonight, Saturday. Look back, I'm back, I'm doing my way. Time in the night is a Saturday. Looking back on a track, I'm doing my way. Looking for some happiness, but never got alone. Let's goodbye. Jump to the right, jump to the right. Looking upstairs, looking below, looking back. Beyond la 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 la. Allemaal! La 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 la. Dank jullie wel, applaus voor jezelf! En het is zo, hè? Dit is de korte show. Er is niemand naks. We vinden het goed zo. Wat vinden jullie? Zouden ze meedoen met de carnaval of niet? Zouden ze meedoen? Waarom ik zo aan het schreeuwen ben, dat weet ik ook niet. Hey, voor wel eens bedanken voor wat de corona's. Voor moeten van het podium af, want er gaat nog veel meer gebeuren in deze nou. Voor wens ik een schoon carnaval. Best leveré, geldige berengeré. En breng de gewaré heen. Wat blijf? Toegaben, we zullen het klaar, ja. Flex heb ik genoeg, hè. Hey, dankjewel. Voor de corona. Hopelijk zullen we dit nog wel weer hebben gesprongen. Are you ready? Jump up and get down, here we go. Face it with a smile. There is no need to cry for a try for small things. You still recall my name and the month that all began when you released me with a kiss. Try to draw a veil. How could I fail? Then I feel the consequence. Days by careless word. Cozy in my jump up and get down, here we go. I think so. I won't let you go. I think so. I won't let you go. A shave of the wax, filling out with greener cracks. Het tweede couplet is immer een beetje saai. We hadden net up van al gehad eigenlijk met dat liedje. Dus dan vertel ik liever even wie je allemaal in zit. En dan wil ik met zeggen... Mag ik even de band voorstellen? Op gitaar Johnny! Op toetsen Harry! Op de drumstel daarachter Robbie! En ik ben Ronnie! En hier zit Valkenberg! Zeg je klaar? 2, 3, 4! Oké, Warmplein, de Corona's Go Carnaval! Wauw, dankjewel mannen, dankjewel. Eens kijken wie allemaal binnen is. Heerlen, Maastricht, Voelendam.
Valkenberg, Sittard, Alaf. De corona's, veers van het podium af. Gespeeld in verschillende soorten acts, de carnavalsact. Wie is hij ontstaan? Ik heb een keer Roetje op met een bandje. En ja, dan kom ik een keer terug van een optreden. Stop voor bij het tankstation. En dan zong John met de laatste frikadel. En toen heb ik ontzettend ruzie gekregen over die frikadel. En, ja, ik moet even voor hem vertalen. Hij is van boven de rivier. Hè. Ik zeg dat we over die frikadellen op het tankstation hebben liggen rollenbollen. En dat we vanaf toen dat, ja, eigenlijk via de verzekering en de politie hebben we telefoonnummers uit moeten wisselen. En toen kwamen we er eigenlijk een beetje, komen we erachter dat we allebei muzikant worden. En ja, vandaar dat van hoe hij stemt. Is een lang verhaal kort te maken, ja, van alles dus. Je staat vaker op dit soort grote podiums. Nee, het is de eerste keer. Want voor willen normaal gesproken, wanneer in de kroeg al steunt, dan is het al problematisch vaak. Omdat we gewoon 3 onderbroek mee moeten nemen. En, dus we zijn heel vroeg dat we dit doorstaan gaan. Maar wieso is dat dan problematisch? Ja, omdat we zijn gewoon nuchter jongens die gewoon een beetje... Wat verdomme. Muziek willen maken. Een beetje ja, een pleitje spelen van de lui en dat. Nou, dat gaat goed, niet? Sorry? Dat gaat heel goed, die plaatjes Heel maken. goed, ja, heel goed. Ja, heel goed. Nou, het klonk goed. Het is gewoon weer... Het klonk super. Ik heb een aantal geruchten gehoord. Een aantal lui heb je op Facebook gezien dat je hebt geschreven: there is no place like carnaval like Molenhoek. Nu ben je op de wieverbal geweest. Ik neem te gaan dat ze dat gaan aanpassen. Ik heb niks te maken met de social media van de corona's. Oké. Geen commentaar. Ik weerhoud me van alles commentaren. Nee, daar moet ze er überhaupt niks over vragen. Nee, oké. Nou goed, dan zeg tegen degene wat sociale media heeft. Dat er nu moet staan: there is no place like carnaval like a wieverbal Valkenberg. Degene wat nu op social media zit, is het verkeerd. Want dan moet hij zien in Valkenberg op de oude wieverbal. Hallo! Dat klopt je allemaal. We gaan even terug naar het plein. De aansleter zit klaar en de beerbrouwen op zich een bloor. De vaste lobes, coverband, gitarist, radio's, de gooie snor. Zelfs de kerkstraat is niet heilig, voor dit gevoel is niemand veilig. Het is chaos in de straten, naar de nieuws. Op het plein draait DJ Marvin volop en wie me aangeschoven is Jan Vermeer, wethouder van onder andere evenementen. Wie belangrijk is dit evenement voor de gemeente? Nou, dat is heel belangrijk. Het is een traditie die al meer dan 50 jaar oud is. En tradities die moesten koesteren. En natuurlijk heeft het met carnaval te maken. En in feite is het toch wel de opening van de echte carnaval. En we zijn een beetje chauvinistisch. De echte carnaval in Limburg. Dat is toch de oude wieverbal in Valkenberg. En de rest van de avond, best ik hier als wethouder of heb ze ook nog een beetje persoonlijke taak hier? Nou, ik heb 2 bandjes. Ik mag overal in. Dat is een eer. Ja, in feite is als wethouder evenementen ook toch verantwoordelijk voor een goede afloop, voor de veiligheid. En de veiligheid, dat kunnen we een hele grote organisatie bekijken. Alles wordt gemonitord. Er is contact met de hulpdiensten. Er is een enorme, te veel om uit te leggen, er is een enorme organisatie georganiseerd, opgetuigd moet ik eigenlijk zeggen, om te zorgen dat alles goed verloopt. Maar dat is belangrijk. De lui die hier zijn, die zijn het feesten, die zijn er lekker een dag goed. En iedereen heeft er dus recht op dat er dadelijk ook weer veilig toekomt en een goed gevoel overhelt aan dit feest. En hoe persoonlijk, Jan Vermeer zelf, gaat hij zich vanavond nog een beetje amuseren? Jan, als dadelijk alles goed lukt en hij begint dadelijk aan zijn pelsjes, dan kan het zien dat ik toch in de Polonaise verzeild raak. Ik ben benieuwd. Ik ga het in de gaten houden. Ik heb de vrouw bij me, die let op me.
dat is altijd goed. We gaan weer terug richting het plein, want daar stond langzaam Andy en Roy klaar. Die zijn bekend te boeien, maar is bekend voor wie. Ik moet het alle kriegen, die allerlaatste friet. Ik kreeg dat drink te pakken, daaronder in die buurt. Lag alle 15 vingers, zo komt het niemand uit. Begin die wat ver willen, een uitduur. Ja, voor de laatste keer! Frieten met saus en mayonaise. De frieten met zo'n vlees. Frieten, dat is nog niet zo stom. Frieten, lekker vinger. Walromplein. En voor het gezellig. En voor allemaal gaat te drinken. Nee, het waren hier. Oh, holig gaat. De volgende artiesten die voor u klaar staan, hoe dus eigen Valkenberg aan de geul. Hier zijn voor u Andy en Roy. Goedenavond! We steken ons naast in vasteloven zaken. De veren naast voor wat hij de stemming brengt. En op hè. We sloegen vier noemen lange naast maken. Nog iedereen die er anders over denkt. Leven is weer naast. Alles goed wat erin zit en meer. Blijft die eigen leven de baas. Want terug zijn weer water naar de zit. En als ze aan ons naast ons hangen, dat hij niet aan ons naast voorbij. Veel zin niet voor Engeland te vangen, want hij naast die heeft er twee. En dan kunnen we weer naar op. Met Spaans. 1, 2, 3. Si, señora. Arriba, arriba. Guapa. Hier laten ons niks door ons twee nazen boren. Dat vliegen weer genoeg onder de naast. Met de naast weer aan durven verig te verkloren. Weer hebben hier toch het allergrootste gras. Het leven is weer naast. Alles goed wat erin zit en meer. Blijft die eigen leven de baas. Want drinkt ze liever water naar de zit. En wat ze aan ons naast ons hangen, dat gaat niet aan ons naast voorbij. Veel zin niet voor Engeland te vangen, want eigen naast die heeft er twee. Ja, zie, ik had er geen van. We geven allemaal een hennetje volle gas. En met dat er een liedje wordt, dan hebben we weer een vriend wie ernaast. Het leven is wie naast. Alles goed wat erin zit en meer. Blijft die eigen leven de baas. Want we ze liever water naar de zit. En wat ze aan ons naast ons hangen, dat jij niet aan ons naast voorbij. Veel zin niet voor Engeland te vangen, want hij naast die heeft het. Want hij naast die heeft het. Want hij naast die heeft er twee. Dankjewel. Ja, even nu hier in Valkenberg. Ja, we zijn hier op het Oud-Wieverbal. En ja, in de grote straat, daar lopen allemaal Oud-Wiever. Hier heb ik er zo een paar gezien. En het zijn eigenlijk allemaal... Je hebt van die hoeven het volgende liedje over gaan doen, hè, Andy? Dat klopt, hè? Dat klopt. Want het is zo dat ieder meisje wat neven nu staat een vastelovensmeisje is. En als die neven niks doen, wat moest ze dan, Andy? Dan moest ze... Ja, dan moest ze even goed knuffel de buffel doen. Allemaal goed vastpakken. Knuffel de buffel met het vastelovensmeisje! Alle Heineken er nog in. We gaan voor vasteloven 3.0. Dat wil zeggen, we gaan de dak eraf gooien hier. En gewoon meespringen.
Kumper, hè? Valkenberg. Hey, Virgo Springen! De kleur op die gezicht. Allemaal. Dat brengt ik jouw kopie mee. En zelfs iedere valse toon, dat klinkt gewoon van dik. Het is net alsof ik dich goed ken. Maar ik wist niet wie ik ben. Ik ben door dich niet iedere dag genomen. Het vasteloven zijn. Het vasteloven zijn. Het vasteloven zijn. Het vasteloven zijn. Voordat ze weer verlies. Al weet dat ik me schiet. Mijn vastelovensmeisje. Weer eens voor mij verschiet. De tijd heb ik voorbij. Dus kon de korte bie. Mijn vastelovensmeisje. En laat mijn hart dan vrij. Allemaal weer springen! Here we go! Als stijgt ze op het plein, met waaronder nu wie jij. Het sportelijk liegt dan op dich gericht, en zie ik dich alleen. Zie ik dich nog alleen, zie ik dich nog alleen, zie ik dich nog alleen. Voordat ze weer verdriet, hou ik dat stik me schiet. Mijn vastelovensmeisje, weer eens voor mij verschiet. De tijd de brug voorbij, de schoon korte bie. Mijn vastelovensmeisje, en laat mijn hart dan vrij. Hoe zien die handjes? Klap, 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 klap. Valkenberg, Limburg, zijn we klaar? Virgo Springen! Voordat ze weer verdriet, hou ik dat stik me schiet. Mijn vastelovensmeisje, weer eens voor mij verschiet. De niet de brug voorbij, de schone korte bie. Mijn vastelovensmeisje, en laat mijn hart dan vrij. En de muziek die gaat stoppen, we gewoon door, hè? Wow, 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 wow. Nog hier! Voordat ze weer verdriet, hou ik dat stik me schiet. Mijn vastelovensmeisje, weer eens voor mij verschiet. De tijd de brug voorbij, dus kom de korte bie. Mijn vastelovensmeisje, en laat mijn hart dan vrij. Dankjewel, dankjewel. Geef ze een applaus te Nick en Simon, moet het zijn, en die Roy. Dankjewel mannen, fijne vastelovend. Leef nu, ik moet u vertellen, ik heb niet veel vriend. Oh. Maar die vriend die ik vandaag maak, dat zit hier met de allen. En die twee makkers die daar voor u klaarstaan. Geef ze een applaus, uit Montfort. Hier is La Bamba! Die Jungsnollerhaal is er niet prachtig versierd. Dat is die traditie, anders wordt niet gevierd. Het schoenvlees is gaar, op de cachotto steekt klaar. Gekilles erbied, is met de zaakje bezwoor. En alle leedjes die kregen te koop. Gebrekkige oven, dit jaar zijn ze weer tof. Nog even kijken wat er zit van het werk. Ik ben verdig, we gaan voorheen. Die handjes we gaan zwaaien. Vasteloven in Limburg, ik ben er verklaard. Mijn gezicht is gesprengt.
zo'n dag, daar kijk ik er maar heen rond. De optocht op Mondig, daar verheug ik me op. De wagen is klaar, alleen de top moet nog erop. De wind ik de licht nog op, maar één ding steekt vast. We gaan weer tamboeren houden aan op de kast. Om 11 op bellen klinken 3 maal alarm. Samen sloeten weer uit den af. Vastelavond in Limburg, ik ben me verklaard. Mijn gezicht is gesminkt, dat gekleurde haar. Schep die veksken al aan, en de vlag die ging goed. Vastelavond in Limburg, 3 dagen erop goed. Vastelavond in Limburg, ik ben er verklaard. Mijn gezicht is gesminkt, knopje kleur in de haar. Schep die veksken al aan, en de vlag die ging goed. Vastelavond in Limburg, 3 dagen erop goed. Land ligt met die dag mijn geweren en zeker flinken bonjouren, een wichte grootste spas. Toch kan ik een gans jaar opteren, aan vastelavond hou ik mee vast. Vastelavond in Limburg, vastelavond in Limburg, ik ben er verklaard. Mijn gezicht is gesminkt, tot je kleur in de haar. Ik heb die veksken al aan, en de vlag die ging goed. Vastelavond in Limburg, 3 dagen erop goed. Vastelavond in Limburg, ik ben er verklaard. Mijn gezicht is gesminkt, vlot de kleur in de haar. Ik heb die veksken al aan, en de vlag die ging goed. Vastelavond in Limburg, 3 dagen erop goed. Alsjeblieft, vastelavond in Limburg, we hebben natuurlijk, ja. 18 minuten metgebracht. Vier zeggen, 4, morgen weer! 4, morgen weer! Hey, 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 hey! Hey, hey! Hey, hey! Schatzels wilde weg van het eerste luisje is. De altijd eeuwig tweetje heeft nu de eerste prijs. De papa is kampioen, die heeft de hoge zegerijk. Overlengde en alles uit op, de Da Vinci Code kraak. Vastelavond is weer hier, dat is dezelfde voor hier. Weer morgen weer, het hek is van de dam. Weer morgen weer, feeston in vuur en vlam. Dag en nacht loopt weer een goal, lacht de zon op, lacht de mond. Dag en nacht loopt weer een wereld, voor een kaart van weer. Dag en nacht loopt ons het maken, de honger van de dag. En dan lopen weer, weer morgen weer. Het zestal schudt de vogel af, want het windje OLS. De vuurste in de hemel, op de top van de Everest. De duiken liggen zelfs op Zuid, loopt het water in een mond. De prins die uit de doorspringt, raakt hij nog uit de grond. Vastelavond is weer hier, dat is dezelfde voor hier. Weer morgen weer, het hek is van de dam. Weer morgen weer, feeston in vuur en vlam. Dag en nacht wordt weer een goal, lacht de zon op, lacht de mond. Dag en nacht loopt weer een wereld, door een kaart van weer. Dag en nacht loopt onze maai, komt de honger nog eens dag. En dan lopen weer, weer morgen weer. We blijven door, zolang als het gezellig blijft. Misschien wat doet een haan zich, de pupsel al geblieft. Hier is naar de buurt, bravo! Ja, la la la.
rijden. En geen mogen vieren, hè. Geen mogen vieren. Heerlijk. Knokken, hou! Daar gaan we! Ja. Riekse komen, de zaten, harmonie. Dan denk ik gewoon, wat wil ik toch, camping. Maar ik ken niks van door ik wie nog steeds niet, hè. En niks van Solassie. Dan dacht ik, hey, een trom, die speelt zo'n partie. Gaan trommen! En doe die grote trom erbij, ja. Die grote trom. Hop! Knokken, hel! Op dat bouw! Ik breng je naar de winkel, het geven mij een trom. Ik haal wie ze de roetse, ik hang ze niet waarom. Als ze maar dingen gaat confetti en een stukje kind. En dingen kan je brengen, want ze motto weer het winst. Ik hou, ik voet, ik veeg, ik zwaard, ik ram nu op die trom. Want ik ben niet geboren voor een fluit of een trombon. Valkenberg, laat ik huren! Nu hou maar op die trom. Ik zeg je knokken hel. Dus pas daar heen de dom. Knokken hou op dat veld. Nu hou maar op die trom. Gauw wie was stekken de kost. Weer houden erop los. Weer houden erop los. Gauw wie was stekken de kost. Weer houden erop los. Goed, trommelen, trommelen. Ongelooflijk. Wat een talent, hè. Nu ik de bier, ik de bier. Trek met mijn harmonieke, nu 3 dagen verstrooid. Zo af en toe dan hou ik nog dichtig goed de mond. Maar het hoeft niet perfect te zijn, het gaat door het kabaal. Als het maar knokken hel is, want de rest dat is egaal. Ik hou, ik voet, ik veeg, ik zwaard, ik hang nu op die trom. Want ik ben niet geboren voor een fluit of een trombon. Knokken hel! Nu hou maar op die trom. Dus pas toch heden om. Knokken hel op dat veld. Nu hou maar op die trom. Gauw wie verstekken het kost. Weer houden erop los. Weer houden erop los. Gauw wie verstekken het kost. Weer houden erop los. Laat ik huren! Jazeker, knokken hel! Dus pas nog heden om. Met z'n allen! Knokken hel op dat veld. Nu hou maar op die trom. Gauw wie verstekken het kost. Weer houden erop los. Weer houden erop los. Gauw wie verstekken het kost. Weer houden erop los. Weer houden erop los. Alsjeblieft. Knokken. Ja, Valkenberg. We hebben een klein opdracht voor u. En we gaan Limburg met die dag. En het wil maar zeggen, één weertje, dat zijn volgens mij genoeg. We zeggen tegen u, leef, oftewel leef, Limburg! Jumbo! Valkenberg wil ik huren! Goed zo! Leef Limburg,
een Oost-Burgondisch lijntje in het bronsgroen eikenhout. Is ieder jaar een feest, dat is al lang bekroond met goud. Het is de rosse allerhoogste, waar het geur op is een echt. Het hetje vast de lovens, en het is oost alles weg. Nou kom op, laat ik huren! Lef, lef, Limburg, lef, wie de kast maar op en alle pakjes goed. Lef, lef, Limburg, lef, hoe de wagen samen op de Prinsenhoed. Lef, lef, Limburg, lef, bloos de hoenpapa weer de wereld in. Vier het Nederland, vier het in de Rijn, vier het over Rijn, vier het groot en klein, vier het nevenijn, vier het achterrijn. Lef, lef, Limburg, lef, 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 Limburg, lef. Valkenberg, laat ik huren! Dat kan halen! Goed zo! Lef, Limburg, lef. Confetti en serpentines vliegen hier 3 dagen door een hoek. Dat mengt zich met muziek, toch hadden we weer genoeg. Doe toch niet een shirtje gekkigheid en een flinke handbos vast. Een klodderbondje kleuren, een portie joest en snap ik vast. Oh, snap ik vast, dan laat ik huren! Lef, lef, Limburg, lef, wie de kassen maar op en alle pakjes goed. Lef, lef, Limburg, lef, hoe de wagen samen op de Prinsenhoed. Lef, lef, Limburg, lef, los de hoenpapa weer de wereld in. Vier het Nederland, vier het Iedereen, vier het Overrijn, vier het groot en klein, vier het nevenijn, vier het achterrijn. Lef, lef, Limburg, lef, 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 Limburg, lef. Onze nachtegaal bloot van een spas, onze leeuw die zingt vol. Oké, Valkenberg, we doen allemaal die handjes in de lucht. Die handjes, we gaan klappen en we gaan la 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 zeggen. Kom, handjes, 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 handjes. 1, 2, 3, 4. La, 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 la. Laat me huren. La, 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 la. Met z'n allen. Lef, lef, Limburg, lef, wie de kast maar op en al de pakjes goed. Lef, lef, Limburg, lef, hoe de wagen samen op de Prinsenhoed. Lef, lef, Limburg, lef, los de hoenpapa weer de wereld in. Vier het Nederland, vier het Iedereen, vier het Overrijn, vier het groot en klein, vier het nevenijn, vier het achterrijn. Lef, lef, Limburg, lef, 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 Limburg, lef. Ja, we hebben er nog een. We hebben er nog een. Misschien wel de beste voor een lesbewaard. Gaas op de... Kapper! Zo, die eindjes. Ja, laat op en dan 3 keer. Als we moeten pakken, de achternacht. Eindjes. Die rechts ook, hè. En nu voor de volle 111% Valkenberg. Die eindjes. Die eindjes. Gaas op de zuiger! Het beste per van stal. 3 dagen op de
onze nachtegaal. Met je beestig goed, het snapt je wat. Want samen op weer zoeken ga je. Zie niet de haaien, geef maar gas. Iedereen die hier ons Limburgke is mijn vaste loven goed gestuurd. Door de kleuren leven weer op. Geen het gas erop, nemen stop. Kom weer op de punale stond, dan is het met de rust gedaan. En leurders hebben sneller stond, we blijven 3 dagen om. Met z'n allen, iedereen die hier ons Limburgke is mijn vaste loven goed gestuurd. Gas op de zwiegen! Willen gaan, het verstand op nul, de turbo aan. Want vis in het winter zit als monzig, is de koop zo goed bio. Maar voor ene van hier in gilt, die leste weer wil tegen je. Kom lang, hoe de glazen nog eens klinken, die blijven in kijk en maak ja. Door het kleuren leven weer op. Geen het gas erop, je nemen stop. Kom weer op de punale stond, dan is het met de rust gedaan. En deurders zijn de snellers van mij blijven 3 dagen om. Met z'n allen, iedereen die hier ons Limburgke is mijn vaste loven goed gestuurd. Iedereen, iedereen, iedereen. Iedereen die hier ons Limburgke is mijn vaste loven goed gestuurd. Door het kleuren leven weer op. Geen het gas erop, je nemen stop. Kom weer op de punale stond, dan is het met de rust gedaan. En leurders hebben sneller stond, we blijven 3 dagen om. Laatste keer. Iedereen die hier ons Limburgke is mijn vaste loven goed gestuurd. Dat wordt La Bamba uit Montfort. Geef ze een applaus. Dankjewel man, een fijne vastelavond. Vanmorgen weer met La Bamba. Vanmorgen weer al wieverbal hier in Valkenberg. Wie is dat voor u als artiesten om weer hier te staan? Ja, het begint volgens mij een beetje een traditie te worden. Ik kan me niet herinneren de laatste jaar dat we niet hier zijn geweest op donderdag. Nou, af en toe woensdag ook wel eens een optreden. Bijvoorbeeld gisteren, maar dit is toch wel de echte aftrap voor ons voor de Vastelavondsdag. Voor de komende dagen. Ik hoor ook vaker van collega-artiesten. Die vinden het geweldig chic om hier op de Wieverbal te staan. Wieso is dat eigenlijk? Ja, Het goed. is niet zo speciaal. Ja, het is inderdaad de opening speciaal. Hè. Ik vind Gulp bij de aansluiting vind ik ook heel speciaal. Hè. En het is natuurlijk gewoon een geweldig plein hier met zoveel lui. Volgens mij alle generaties, maar toch zaken ook heel veel jeugd. Hè. En het, ja, dus toch onze muziek wel een beetje geschikt voor, denk ik. Ja, maar ik doelde natuurlijk ook een beetje op de geweldige organisatie hierachter. Oh ja, dat is super. Zo'n organisatie, daar maakt ze nergens met wie hier. wil ik toch niet zeggen. normaal, hè. dat wil ik toch zeggen. Dat ik dat kan vergeten, hè. Niet normaal, hè. Alles is opgeregeld. Ja, want Harald, ik hoor zelfs van die vrouw deze week, die vond het jammer om er niet bij te zijn, want die moet voor even heel veel beterschap punchen, hè. Die zit ziek toe. Ja, met van beter was jouw mensen. Ja, ik doe al de hele dag, ik doe niet om niks anders dan van binnen al thee zitten en van alles. Ja goed, bij deze, van deze kan je die goal vanaf de beterschap en kom ik het later doen vanavond. Helaas. Nicole wel beterschap. En klein vraag nog. Giel doet volgens mij heel graag aan sporten, verschillende soorten sporten. Even voor de beeldvorming voor de kijkertoes. Ik heb een filmpje van u gezien, er wordt een oproep voor het LVK. De zag je, begint voetballen. Ik zag Ron een of andere rare beweging maken, de lag hoofd op de grond. Vervolgens zag ik een beetje handballen. Toen ging ik er een sliding maken, dat leek een beetje worstelen. En ook nog rugby, kom er ook nog bij kijken. Wat is nu? Wat was de bedoeling eigenlijk? Eigenlijk een soort zeskamp wordt weer. En van een nieuwe sport, een zeskamp eigenlijk.
Ja, de maanden zeskamp is een ding. Vrolijk en anders willen we nu doen. En ja, we willen eigenlijk nu een beetje opbrengen door dit filmpje. Door en handballen en de andere tak van de sport ook een beetje te promoten. In de tienkamp, dat is nergens goed in, hè? Dat is nergens echt goed. Dat is bij ons ook, hè? We kunnen en niet voetballen en niet handballen. En dus hebben we maar alles gecombineerd. Dat is gewoon lompigheid eigenlijk, maar goed, we proberen het ja, wel. dat kan wat ik zelf even. Nou, ik kan even nee, maar zelf. veel toch of niet? Ja. Ik ben heel benieuwd welk... De bloepers zullen te staan. Geweldig zeg. Ha! Kijk nou ja. Dames en heren, we gaan een beetje rustiger. We gaan elkaar de ogen in korter, maar langer. Ga, ze gaan weer. Even allemaal die handen omhoog, ook achter op het plein. En nu maar op play. Voor die handjes! De oven was jong, dat ik de eerste al droeg. En de eerste smakelt niet meer mee. En wie met je zo show, dat was ze niet door. Maar we blijven met al het gaat langer. Laat ik het zuren. Langer. Weer blijven met al het gaat langer. En ik over. Weer blijven met al het gaat langer. Stond hier op zijn buurt, maar ik vind het soms zien. Als mijn optreden weer is gedaan. Waar het zit in mijn bloed en Limburg is goed. Daarom zing ik gewoon nog het langer. En dan go voor. Langer. Dan zing ik gewoon nog het langer. Langer. Dan zing ik gewoon nog het langer. Na dit show is niet te doen is. Het feest is nog lang niet voorbij. Langer. Weer blijven. Weer gewoon een beetje springen. Oh, dat is lekker. Hop. Met 3 maar eens verleden zeer storig overgaan. Allemaal samen. Hij kunt het meespielt, iedereen een ziet. Dan heb ze de laatste gedronken. Waarom ons het leven hier is de boven geen bier. Anders leef ik nog liever gaan langer zingen. Langer. Dan leef ik nog liever gaan langer. Langer. Dan leef ik nog liever gaan langer. Na dit zo'n is niet te doen is. Het feest is nog lang niet voorbij. Langer. Hier blijven we nog een gaan langer. En dan gaan we. Ah, dit is lekker. Dit is lekker. Dames en heren, Barcelona, mijn en Limburg, wens je allen. 1, 2, 3. Langer. En grootste Limbo-party vandaag hier in Valkenburg. Een liedje uit 1998. Limbo-party. Holly, en geef maar gas, dan over je. Limbo-party, Holly. Alles is hier oké. Limbo-party, Holly. En hij werkt je daar weer en bewegen. Limbo-party, Holly. Alles is hier oké. Een Limbo-party, Holly. En hij werkt je daar weer. Een Limbo-party, Holly. Alles is
hij oké. Chique Rodi, chique Rodi, olé. En hij werkt het alweer. Ik sta niet met die kamer gezellig aan de tand. We hebben met z'n allen niet geland. En er hier is zus en nog veel meer. Wat hebben we toch een plezier. De vrouw die komt met binnen, de werk je los. Het feestje kan beginnen, oh yeah. Dan gaat hier weer op elkaar. Ik zeg kun je me niet. En op een les zing ik er nog twee. Oh yeah, oh yeah. Limbo party holé. Alles is hier oké, geweldig. Een limbo party holé. En de weg is alweer. Een limbo party holé. Alles is hier oké. Chique Rodi. Chique Rodi holé. En dan gaan die handjes. En de weg is alweer. Oh, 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 oh. Een limbo party holé. Nog ene halve liter zet ik me in de moed. Zo lekker spullen, dat vind ik cool. De maak begint te draaien en dan sneller de play. En morgen geven we het hersenpiet heen. Oh yeah, oh yeah. Een limbo party holé. Alles is hier oké. Hey, alles goed. Een limbo party holé. En de weg is alweer. Hey, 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 hey. Een limbo party holé. Alles is hier oké. Chique Rodi. Chique Rodi holé. En dan gooi je handjes aan. En de weg is alweer. Oh, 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 oh. Een limbo party holé. Oh, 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 oh. Een limbo party holé. Holé! Dames en heren, we gaan terug naar vorig jaar op mijn CD. Nou ernstige nummer, Polka Polka. Samen met Tam Dans Oedremeun. Een beetje gaas, een beetje bas, weer een volle bak gaas. En dan gaan we weer. Polka, Polka, Polka. Zeker de geloof weer. Ik zeg zeker de geloof weer. Een laatste vaart is leeg. Er zit pas halverwege. Mijn knek, die zit zo zwaar. Maar we zijn nog lang niet klaar. De sloters die samen zingen. Ze komen nu wat te brengen. De kiegels goed, dat is het. Die heren, en dan gaan die handen omhoog, die handen omhoog, dan gaan we samen. Polka, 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 met Mia of met Olga. Polka, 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 daar zien we niet zo vol van. Appelkool of vodka, polka, polka, polka. Het feest hier meteen, en de rest kijkt van alleen. Polka, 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 met Mia of met Olga. Polka, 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 daar zien we hier zo vol van. Appelkool of vodka, polka, polka, polka. Het feest hier meteen, en de rest kijkt van alleen. Kameraad, proost jong. Proost hè. Mijn kop springt mij uiteen. Ik wil gans op mijn been. De kopbakking ligt eruit. Ik kom niet meer vooruit. Maar dan hoor ik weer die klanken. Ik sta weer op de banken. De kiegels goed, dat is het. Wie heer dat weer belusten? Polka, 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 met Mia of met Olga. Polka, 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 daar zien we hier zo vol van. Appelkool of vodka. Polka, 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 het feest hier meteen. En de rest kijkt van alleen. Polka, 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 met
Mia of met Olga. Polka, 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 daar zijn we hier zo vol van. Appelkorn of vodka. Polka, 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 het feest er hier meteen. En de rest gaat van alleen. Ho! Lege dingen hebben we niet aan. En dan gewoon nog een keer. Polka, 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 met Mia of met Olga. Polka, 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 daar zijn we hier zo vol van. Appelkorn of vodka. Polka, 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 het feest er hier meteen. En de rest gaat van alleen. Polka, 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 met Mia of met Olga. Polka, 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 daar zijn we hier zo vol van. Appelkorn of vodka. Polka, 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 het feest er hier meteen. En de rest gaat van alleen. Kan er zoet gedaan. Jawel, die dames. Dankjewel. Fantastisch. Ga een beetje gas geven, hè. Kameraad, gas. Mijn ene kameraad aan de top. De kroeg gesloten achteraan. Vind ze er nog steeds niet aangeweest. In de karels leven lang. Samen sturen en soms op aan Valkenburg. Waar die handen omhoog, allemaal die handen omhoog. En laat de geuren. Ik hoor niks. Gas. Samen dansen in een discotheek. Jachten de bruggen naar de kiek. Vulden ons af zo aan zijn stuur. Kamerij, wilt ze de koers. Gisteren daar zal die moet met de handen omhoog. Zongen weer gewoon die handjes. Waar zit ik? Schelen niet zo. Drinken samen nog een glas. Eerst een pietje, dan een wans. Doet de laatste druppel van de vaart. Er ligt gedaan met ziekte stop. En broertje kunt de zon weer op. En morgen geen brug. En doe die handen op. Allemaal die handen op. En dan gaan we. We hebben nog 2 minuten en 8 seconden. We gaan naar Floggy Body. 1 meter meer. 3 minuten en geen gas. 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 Hop, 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 hop.
druk aan de gang. En alles is al ingepland, de dag duurt nooit te lang. We werken hard en doen ons best, want het snappen we aan de stil. En overlast is de verwachting toch weer licht, waardoor weer te veel. Maar er is toen geen weg meer terug, dat kan nog niet nog één keer. De verhogen maken weer plezier, door nog maar één keer springen. Hop, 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 hop. Wat een visie, wat een visie. Steeds de nacht van de vrienden is klaar, al bestemt ik de velgen dood. De vieren wijnt in het midden, dat zit mijn jongen in de herboot. De mensen spreken veel te veel, wie goed uit het liggen. Maar ze zeggen het niets, de branding is licht en op de bank niks meer stijgt. Maar er is toen geen weg meer terug, dat kan nog niet nog één keer. De verloren maken weer plezier, door nog maar één weg te weer. Hier nemen ons in vuur, ik het weer een eigen uur. En ieder mis, dat ieder gezin, iedereen kunt van de vloer. Maar er is geen weg meer terug, dat kan ook niet vriendinnen, cabaret, Valkenburg, Vierhoorn, Vierhoorn, Vierhoorn springen. Hop, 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 hop. En allemaal samen. 1, 2, 1, 2, 3. Maar er is geen weg meer terug, dat kan ook niet nog één keer. De verloren maken weer plezier, doe nog maar één weg te weer. Doe nog maar één weg te weer. Dankjewel, Sjone Vastelovend. Hoi. Benny, dankjewel. Sjone Vastelovend, vriend. Goed Walrenplein, een skieke wij nog hier is. Ik heb juist gehoord, is vol zie. 3 man werk. Is Remungi. Valkenbergie. Goed zo. Beck is ook hier, zeg ik. Goed. Big Benny, die hebben net weer het hele plein op zijn kop gezet. Collega-artiesten, waar ik wel eens zeggen, wie deed er dat toch? Heb ze een tip? Nee, ik heb geen tip. Nee, ik denk dat het een soort chemie is tussen publiek en artiest, artiest en publiek. En dan moeten de vonguur gaan. Als de vonguur versleet, dan krijg je feest. Ik heb er vandaag iets minder rustig opgeboekt. En op het laatst hebben we de heftige nummers geboekt. Nou, dat ging wel prima. De vonk sloeg duidelijk maar over. Ja, geweldig. Oh, dat ging maar goed. Als ik het woord gaas waar, dan moet ik altijd aan dicht leggen. Dat is eigenlijk de grondlegger van het woord. Heb ze nog bij even dat soort woorden, motto's? Ja, kameraad hoorde een beetje bij mij en Lurrie hoorde een beetje bij mij. En toen is gaas gekomen. En toen geloof ik heel Limburg, bij hele liedje roepen ze gaas. Dat mag allemaal niet zo goed. Ik bedoel, ik zoek ook van anderen. Als het maar gezellig is, als de bestemming maar door is. Dus, maar dat kunnen we weer een woord aan. Chino aan of weet ik veel wat. Dat hebben we gedaan. Dus zo is altijd heel goed voor de stemming. Heb je een bepaald nummer? Was je zelf de meeste energie van Chris? Ja, van 1 meter weer. En waarom? Nou, met dat nummer bij de studio aankwamen, zei echt, ik ben niet wat gisteren noemen doen. Ik zei, dit gaan we doen. Ik zeg, helemaal zo, dat is te heftig en te fel. En uiteindelijk hebben ze er een geweldige band van gemaakt, met een hele goede tekst. Ja, dat is juist de plein gewoon. Dus ja, daar kreeg ik energie van, ja. En hoe dadelijk heeft het ook een meter beer weer op deze even rustig aan? Ja, ik moet een beetje rustig aan. We hebben de marathon voor de boeg. En ik heb een hele medicine voor de stem weer een beetje onder controle te krijgen. Maar de beste medicine heb ik vandaag hier in Valkenburg gehad. Dat voor het publiek, ja. Dat dacht ik toch, Dat heb ze goed gedaan. We gaan weer even terug naar het plein, want er staat de volgende artiest weer te wachten.
applaus, dames van Tam Dance. Geweldig. De volgende artiesten, ik wil u gewoon aankondigen. Ik kom dus eigen Valkenberg. En dan wordt de winnares van het TVK van vorig jaar. En als je dan finalist bent geweest, dan ga je er alles aan doen om in die LVK-finale te komen. En de droomde is werkelijkheid geworden. Hier is voor u, Hoed Valkenberg, Fiorenza. Goedenavond Valkenberg, veel goed 3 dagen goed, de plaat. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Gewoon weer op pad, sliep maar aan dat wat. Een feest van ongekend formaat. Dat was de lovend maat. Valkenberg, kom goed voor! Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Gewoon weer op pad, sliep maar aan dat wat. Een feest van ongekend formaat. Dat was de lovend maat. Ieder goed te plaat. Van Stefan Engma hebt ze toch in de gaten. Dit liedje brengt alles bijeen. Dat is te gek, het vul ik aan mijn water. Want ik ben nog feestkapitein. Ik zet met rood, geel en groen mijn paraat. De dag doet iedereen. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Kom weer op pad, sliep maar aan dat pad. Een feest van ongekend formaat. Dat was de lovend maat. Ieder goed te plaat, ja la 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 la. Laat geen steekje meer vallen. Zelfs de pannen die gaan uit de dak. De blauwe kunnen dit niet verknallen. Nog slacht de shutter, de het hem geraakt. Geen stoplicht springt nu nog op stop. De tent gaat op de kop. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Kom weer op pad, sliep maar aan dat pad. Een feest van ongekend formaat. Dat was de lovend maat. Ieder goed te plaat, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Die handjes te lukken! Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Gewoon weer op pad, sliep maar aan dat pad. Een feest van ongekend formaat. Dat was de lovend maat. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Gewoon weer op pad, sliep maar aan dat pad. Een feest van ongekend formaat. Dat was de lovend maat. Ieder goed te plaat, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la la Dankjewel. Valkenberg, kan weer van links naar rechts springen. De kipper, links, rechts. Even klappen. Welkom in de feesttent, loop maar lekker mat. De charme van de zolder, maar het dag kijkt eraf. Hakken, beuken, springen, de hut gaat om zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemoord. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemoord. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemoord. Naar links! Naar rechts! En nog een keer! Naar links! Naar rechts! Zingen!
de glazen vullen, maar niet met alcohol. We zien niet meer te houden, want we zien al veel te dol. Dan zitten hangen liggen, we zien van iets getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Naar links! Naar rechts! En nog een keer! Naar links! Naar rechts! Zingen! Dat kent toch wel een beetje sneller, of niet? Vollegeberg, kom gewoon voor! Welkom in mijn feesttent, doe maar lekker maf. De jammer van de zon, maar de bakken kijkt eraf. Makke beukje springen, de hut gaat in zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt vermoord. Liefst niet naar de vullen, maar niet met alcohol. We zien niet meer te houden, want we zien al rond de dol. We zitten hangen liggen, ze zien van iets getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Wow. Geweldig, dat heeft ze ten op de kop gezet, Fiorenza. Dankjewel. Ja, Valkenberg, hè? Zeker. Fijne vastelovend. En ook de dames van Hellebrand daar. Hellebrand, dankjewel. Goed. Leef nu. We gaan nu een beetje naar de Oberkreiner Oostenrijkse Oktoberfest sfeer. Dus laat die accordeon dadelijk mitspelen. Hier zijn voor u de Partykreiner. En dan nog over zingen. Een gans fitnessprogramma. Kom op. We doen een single samen met DJ Kikker. Right, love can love, you can fly. Oh! And that star shines so bright, it keeps holding me tight. Until the morning arrives. We hebben net geoefend, we gaan springen! Naar links! Naar rechts! Naar links! Naar rechts! Naar links! Naar rechts! Naar links! Naar rechts! Ja, goed zingen! En goed. Live your dream, live your life. You can love, you can fly. You are that shining star, the kind that's through the night. And that star shines so bright, it keeps holding me tight. Until the morning arrives. I'm feeling swinging on links. Live your dream, live your life. You can love, you can fly. You are that shining star, the guide us through the night. And that star shines
your dream, live your life. You can love, you can fly. You are that shining star, the guide us through the night. And that star shines so bright, it keeps holding me tight. Until the morning arrives. La la la, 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 la. And that star shines so bright, it keeps holding me tight. Until the morning arrives. Until the morning arrives. Zo! Dankjewel. Dankjewel, Valkenberg. Ha, jongens. We hebben een gans fitnessprogramma opgesteld voor de vaste loven door te komen. Wat ik met doe? En het vernietigt weer op. We gaan even de handen omhoog. De handen omhoog, allemaal. Allebei de handen. Heel makkelijk. Heel makkelijk. Ook daarachter. Hang omhoog. Dan gaan we naar links. Dan gaan we naar rechts. Dan gaan we naar voren. We gaan naar onder. En dan kunnen we het... Wat gaan ze doen? Ja, dan gaan we draaien met de kont. En dan gaan we terug. Aan de handen. Jetzt zum Himmel. Kom maar. Heute Abend gehen wir feiern, ist die Blut. Komm, stehen auf dem Backlokal in diesem Blut. Und die Harmonika spielt ab. Heute Abend sind wir dran, sind jetzt alle mit uns mit. Bist du fröhlich, geht es dir heute richtig toll. Bist du traurig, dann probiere Alkohol. Alle Freunde sind dabei, heute Abend sind wir frei. Wir gaan gleich mal die Handjes zu locken. Alle Hände gehen jetzt zum Himmel. Winken links und rechts nach vorne und zur Hölle. Und jetzt wackeln alle mit dem Po. Mit den Hüften auf die Erde. Alle Hände gehen jetzt zum Himmel. Winken links und rechts nach vorne und zur Hölle. Und jetzt einmal wieder hoch, und zum Himmel jetzt ganz hoch. Und jetzt winken wir an die Hochschreie. Die doen we, die links. Hier is wat bedekt. Wie ist der Abend fast zu Ende und vorbei? Und wollen wir noch nicht nach Hause, nur zwei? Hör die Harmonika spielt auf, heute Abend sind wir dran, sind jetzt alle mit uns mit. Jetzt ist schöne Liebe, zieh euch richtig durch. Bist du traurig, dann probiere Alkohol. Alle Freunde sind dabei, Valkenburg, de handen nog in het toezoek met ondergrond. alle gehen jetzt zum Himmel. Winken links und rechts nach vorne und zur Hölle. Und jetzt wackeln alle mit dem Po. Mit den Hüften, das geht ja so. Alle Hände gehen jetzt zum Himmel. Winken links und rechts nach vorne und zur Hölle. Und jetzt einmal wieder hoch und zum Himmel ja ganz hoch. Und jetzt winken wir an die Hochschreie. Alle Hände gehen jetzt zum Himmel. Winken links und rechts nach vorne und zur Hölle. Und jetzt einmal wieder hoch und zum Himmel jetzt ganz hoch. Und jetzt winken wir an die Musik. Und jetzt einmal wieder hoch und zum Himmel jetzt ganz hoch. Und jetzt winken wir auf die Musik. Hey! Hoppa. Zo, die kan eens even proberen. Proberen staan, oh, dat ging dat. Het gaat hier sneeuw in het Valkenberg. Binnen gaat lekkere sneeuwmuziek. Zo Valkenberg, we pakken allemaal de telefoon erbij. We zetten de lampjes aan. En dan gaan de lampjes hier. Gaat zachter, gaat zachter. Waar zijn die lampjes? Ik zie geen lampjes. Ja, er komen al geen lampjes. Ja, het begint lang.
Het kiekervoetje. Shera. Shera. Nog meer lampjes voor u. Oh, Shera. Wenn der Morgen kommt und die letzten Schatten vergehen, schauen die Menschen die Sierra hinauf zu den sonnigen Höhen. Schauen hinab, wo der weiße Kondor so halt abzieht. Wie ein Gruß von der Sonne, verklingt es wie ein Danke, Wollen wir miteinander? Hey! Three! Sierra, Sierra Madre. Oh, Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. De vastelovend, die begint. Van de mensen in Valkenburg, voor ons springen uit. Hey, hey, hey. Und sie denken daran, wie schnell ein Glück oft vergeht. An dem ganz Valkenberg, hat klingt es wie ein Gebet. Valkenberg, ich will dich hören. Oh, Sierra, Sierra Madre. Sierra, Sierra Madre. Oh, Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. En doe die hang omhoog. Hey, two. Whoa, Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. En Valkenburg nu op zijn hals. Two. Sierra, Sierra Madre. Sierra, Sierra Madre. Oh, Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. Oh, Sierra.
Oké. Leef nu. Je zit met vuil, heb ik gezien. Steek de hengels in de loog. En toch eens zwaaien naar de lui toes, want die missen gaat. Hallo, allemaal met fikdak. Zwaaien. Lars Doren, manager van het Totaal, waar we hier eigenlijk al jaren te gast zijn op het Ouwieverbal. Wie is dat voor dich, het Ouwieverbal in Valkenberg? Geweldig, echt helemaal geweldig. We doen dit eigenlijk al vanaf het begin. En ik vind het geweldig om de organisatie te mogen helpen, om de VIP's en de artiesten te mogen welkomen. Doen bij ons iedere avond lekker eten en gezellig gaan drinken. Dus ik vind het echt fantastisch. Ja, echt geweldig. Heb je er zelf ook nog persoonlijk een beetje feest aan? Of ik er wat, sorry? Of ze er persoonlijk een beetje feest aan hebt? Jawel. We hebben toch eens een ganse dag weer lief ze daar naartoe. En op de avond zelf hebben ze toch wel een uurtje tijd om zichzelf nog in te gaan drinken en even te gaan kijken naar de artiesten. Dus ja, echt geweldig. Dus ze amuseert zich ook goed vandaag? Absoluut. Dan laat ik dich weer met rust, kind ze wel weer gaan. Dan gaan we nog een paar pilsjes stappen. Ja, fijn carnavalsdag. Dit was Lars, van de manager van het Totaal, waar we te gast zijn. Ik kom zo nog even terug met de partykleiner die juist op het podium hebben opgetrooien. Bob is even weg. Ik ga een aantal vrienden van mij erbij holen. En als je ze kind, mag je ze mitzingen. Beetje mooi toch? Jongens, ze komen in die douche! Ik vlieg al mensen bewegen! Springen! Het zit te burnen! Vingel weer los! Vingel de zetteling en we zien de klos! We vissen samen door burnen! Wat via is die bus! Achterin, een stuk of vier! De tongen hingen samen op een feest. We zien nog lang niet zaad en willen nog niet nog weet. Vingel nog lang niet, nog weet. In China heet dat biezen geplaagd. Ze kost niet tegen de druk. We zingen samen. Die zingen doet wie. Never doet wie. Terug. Jongens, sta over. Het zit gebeuren. Vingel weer los. Vingolen zijn het niet en we zien de klos. We vissen samen door burnen. Wat weer. En we zien die muziek. Daar gaan we weer. Achterin, een stuk of vier. Elk weekend weer dezelfde actie. En ik weet, ik kan het niet laten. Soepen met mijn kameraden. Halve liter singel drin wie water. Vliegerjäger en het rustig later. Ik vind het gewoon zo, wat een leven. Dus geniet, laat het door mij even. Misschien al
Nu vlak niet aan, dat is Suze. Van Suze. Wie had ze nog feest, die plekken kon en neem niet af. Nee, dan hebben ze nu al die keer weer naar huis gaan. Dus wel een taxi, is je wereld, je hummer. Je bent hard, jong, je laat je wel niet meer. Valkenberg, dus wel een taxi, is je wereld, je hummer. Jonge hummer, ja, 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 vol weer. Springen! Gaan we hier? Wie had ze nog feest, die plekken kon echt niet op. Dan had ze nu al die keer weer naar huis gaan. Gaan die zuren? Ik zuur ze. Zo lekker. Veel zon springen. Er is nou een taxi in de wereld, wie dan bent. Je bent hard, je laat je wel niet meer. Er is nou een taxi in je wereld, wie dan bent. Jammer noemen, jammer, jammer weer. DJ Boven! Doe die heilige handen erop en we doen klappen met z'n allen. Klap, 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 klap. Laat me vuren! Wat zoveel weken! Wat zoveel weken! Oh, we gaan er wat zoveel weken! Wat een dol! Wat een kos! Wat zoveel weken! Oh, we gaan er al wat zoveel weken! Wat een dol! Ietsje bos! Willen we ziet aan iedereen! Dus zingen we samen! Oh, we gaan er al! Dus zingen we samen! Niet alleen! Is er oma? Wat zoveel weken! Oh, we gaan er al! Wat zoveel weken! Wat een dol! Wat een kos! Wat zoveel weken! Oh, we gaan er al! Wat zoveel weken! Wat een dol! Ietsje bos! Dus we ziet aan iedereen! Dus zingen we samen! Oh, we gaan er al! Dus zingen we samen! Niet alleen! Laat de show! Wie je de
Jongens, het ziet de kleuren rood. Is in groen. En geel. En geel. Het is Oftewel, vast. jongens, het is bijna carnaval. Laat me gewoon avond. We gaan liggen op de bank. Ik ben een klein beetje tipsy. Ik tipsy, lig op de bankjes open. Vul wie ze krijgt vanavond. Dan gaan we weer de kroeg in. Vissen tot er nog een veel. Het gaat zo hel en ik krijg het niet af. Maar het heeft me God, ze nog eens in. En oh mijn God, het zit me in mijn bloed. Oh, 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 het is carnaval. Jongens, goed in de grond. Oh, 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 het is carnaval. Een griesje bier, Bacardi, jong zitten met een neer, koosje thee, nog een schelling, veel witte, veel houden nog een pil. Het gaat zo hel en ik krijg ze niet al meer, maar het deed me God, ze nog eens in, en oh mijn God, het zit me in mijn bloed. Oh, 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 het is carnaval. Wat zing je toch? Succes jongens, succes loeren. Succes loeren. Al heb ik lekker dingen. Twee vluchtjes miegen wagen 12 weer. Dus is een boeken en de sluit op alle veer. Ik weet wat jongens, dit is toch plezier. Oh jongens, toch Jolba? Blok de Heidi is de Nova. En van de vader tot de Tova. Iedere avond best weer stappen goal. Is het weer niet genoeg. En op de Heidi is de Nova. En van de vader tot de Tova. Oh, ik weet niet wat weer niet gebeurt. Tussen die bergen verhaal. Tussen die bergen. Over ons skiert de Alpine af. En een skaatje nog hier. De Alpine. Vier, John, Spree. Consumptiebonnen binnen. En de mannen zijn van stil, wat je dan doet.
bestellen ziekenhuren. En binnen een keer, 2 fluitjes tegen pakken 12 beer. De 6 aan boeken en een stuit aan alle veer. Die gele mannen, dit is toch plezier. En burger heb ik koppijn. Daar ben ik een schaker, dat moet er nog wel even. Dus neem die hart en met z'n wat die zak. En iedereen alles, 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 alles nog in. Nog in het water heen vies, maar dat wordt mensen nemig. Wat is er nemig? Ja, iedereen. Alles, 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 alles nog in. En zeg niet, doe ze met mijn hand. Oh, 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 dat wordt goed. Wat zegt hij? Het doe ze nog maar hand. Doe ze nog maar hand. Doe ze nog maar 3. Doe nog 2, 3. Alles weg. Alles. Optimistes. Arsenal. Je gaat met niks onderaan. Vergeet het water in. Maar wat is er nemig? Wat is er nemig? Ja, ik drink. Alles, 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 alles nog in. Ja, zeg je, doet er nog maar hand. Oh, het vuurt gold. Hey! Poeh, ziet al die vrouwen met een lekker kuntje. Hoe ziet het uit? Vrouwen Met een lekker vetje. Ze maakt zo goed, ja. Vrouwen, vinger los op lekker vetje! Zeg wat je mama gave ya. Verzingen, hey! Ze hielen lekker vetje, ze hielen lekker kutje. Maar hier in oude Jack, die hielen niet kon lunchen. Ze hielen lekker vetje, ze hielen lekker kutje. Maar hier in oude Jack, die hielen niet kon lunchen. En zie je ze schoen, is niet te geloven. Maar hier is solide, naar bals aan de deuren. Ze hielen lekker vetje, ze hielen lekker kutje. Maar hier in oude Jack, die hielen niet kon lunchen. La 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 lekker vetje, oh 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 eeuw. La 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 lekker vetje, oh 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 eeuw. La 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 lekker vetje, oh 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 eeuw. La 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 lekker vetje, oh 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 eeuw. Vol zingen, hey! Vol zingen, hey! Ze hielen lekker vetje, ze hielen lekker kutje. Maar hier in oude Jack, die hielen niet wel lunchen. Ze hielen lekker vetje, ze hielen lekker kutje. Maar hier in oude Jack, die hielen niet wel lunchen. Dus hier is een schoen, het is niet te geloven. Maar hier is solide, maar los aan de deuren. Ze hielen lekker vetje, ze hielen lekker kutje. Maar hier in oude Jack, die hielen niet wel lunchen. La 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 lekker vetje, oh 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 eeuw. La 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 lekker vetje, oh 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 eeuw. La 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 lekker vetje, oh eeuw. La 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 lekker vetje, oh oh eeuw. Rustig aan, rustig aan, rustig aan, rustig aan. Jongens, 4 handen voor jou, 2 handen voor jou. Stop. Leuk terug, leuk terug. Show met je play. En ze even on the loose. En is ze nou weer jaloers. She's playing for the sands. Hier is hij in de programma. Illegal Beauty and the Beast. Shake hem alle Middle East. Maar wat iedereen er weet. Ik denk dat iedereen er weet. Show, springen.
zit het helemaal verloos even aangebeurd. We moeten zo meteen richting Maastricht. En dan komt er langs een Boetewieg die wat Ami heeft. Oftewel, we gaan naar Ami! Yo! In de house. Jongens, daar komen we. Lastig aan beginnen. Go! Ich wollte mich wieder in een Boetewieg. Gebeurt niks aan. Op Insta, olifant wie, of jij zoet muziek. Ja, de kermis van als u was steeds hier, ja. En die ging dan op tot dat niveau. En ze loopte wie met het waaruit en gibt het. Dat is eigenlijk niet wat ik nou wil. Oh, jongens, zingen! En tweede, nog in een bed, in Ami, nog in Ami, nog in een bed, in Ami, nog in Ami, nog in een bed, in Ami, nog in Ami, nog in een bed, Iedereen kent onze liefde. Iedereen trekt wel zijn cervezaat. Maar luister goed, wie de bal kaats, die hem altijd terug verwachten. Leuven Valkenberg, je komt in de rond. Geniet van het leven. En wat zag deze? Het domme even. Met de carnaval, jongens, best geen stom, maar slum. Doe toch altijd. Ga terug. Het is wel super stemmig, joh. Zo. En smurgens vliegen die gas door die krachten heen. Had voor de eerste keer gas Ami gezien. Ja, de kermis van weg, om de Judas weg. En toen hoort die stem en kijk jouwen. En die lokte wie met alweer uit de kintet. Die zag op die gezegd, lekker op de. Oh. Jongens, een neukelstapje Laag in hem, bitch. Een neukelstapje DJ Marvin samen met de Shaken DJ's, ongelooflijk toch? Ja. Dat kan allemaal. Dat kan allemaal. Wat gaan we doen, Apple? Wat gaan we doen? We gaan even walsen. Jongens, een laatste nummertje van ons vanavond, hé. Dan gaan we weer met het programma. Ze geeft hem allemaal. Hagen, Sukelbit en een wals. Met Maria! Ik wens je allemaal een schöne vastelavond. Oh, heerlijk jongens. Kom maar. Als de been beginnen te kriebelen en de bons binnenin. Dus het is met te wiebelen, want de hupskin is in. Jojo. De missie af van velen, weet je niet wat ze ons doen. Oh ja. Kom nu en anders staan, kom weer en kom doen. De hupsling valt tussen en de drinkscheren meer. De wilste gaan amuseren en de heelzaam plezier. De missie gaan voor velen, weet je niet wat ze ons doen. Kom nu en alles staan, kom weer gaat om. Jongens, hier gaat voor ons zingen, Kom maar. Kom nu maar. Lage zuur!
staan, ik je nu staan. Die fantastische zit er gewoon niet met z'n allen. Ah jongens, genieten, genieten. Kijk, de volgende straks gewoon heel erg gewoon vullen. Hier komt weer geen gitaar. Die wordt geen. John Newman, alles is de John Springen! John Newman samen, John Newman. Zing in de chocolade, is toch weer. En de wals met Maria. En de links in de nu-sta, ja, nu-sta. Geen tequila, niet voor de pijn. Alleen voor te dansen en alleen voor te zijn. Wensen we allemaal een schöne vastelavond en tot Shaking DJ's. Hoi! Ho, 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 ho. Mannen, je hebt één nummer niet gedaan. Oh, wacht hè. Seks. Wat? Ho, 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 ho. Hier is wel. Ik wel. Kennen ze niet hè? Laat maar gewoon houden. Laat het huren. Ik wil seks met de koude. Alles geven. Zo lekker. Heerlijk. Ambiance. Doe dan het huren. Zo ben je buren. Is ja bijna alle. Ik kan ze wel halen. Ik ben ze verloren. Ze zien aan de zolen. Die zal met mijn pompje. Alle vlekken die lopen. Hij komt met hem spelen. En alles zien met hem spelen. Wereld zingen. Ik wil. En dan zien die jongen, die zien ze verloren. Die blijven zo tactisch, die doen nog wat praktisch. De zon op de kerkjes, wat wil je dan werken? Hij komt met het veulen. En dan is die met de jongens, jongens, laat het huren. Dus jongens, zingen! Valkenberg, dankjewel. DJ Marvin, dankjewel. Het was fantastisch. We gaan door naar de volgende artiesten. Verhouden van niet. Verhouden een vastelavond. En tot de volgende keer. Hoi! Geef ze een applaus voor Shaking DJ's! Dankjewel mannen, fijne vastelavond. Cool. In de pauze heb ik de partykreiner even uit de menigte geplukt. Je hebt net op het plein gestangen.
Wie was het? Zo'n grote massa. Helemaal geweldig, hè. Dus ieder jaar is het gewoon, ja, super. Echt super. Ja. Voor ons is het hetzelfde, altijd feest. Ja, dan wil ik een heel algemene vraag stellen, maar wat is de lever? Op een Oktoberfest spelen? Of hier op een wieverbal? Nou, wieverbal is al jaren mijn favoriet. Dus ja. Wieso dat dan? Ja, voor mij is het solo ben ik al ongeveer 6 keer hier geweest. En ja, nu de derde keer met de partykreiner. En het is altijd een feestje. We hebben nu geen optreden vandaag meer. En ik ben er blij op, maar we kunnen lekker hier blijven. Dus je gaat nog lekker genieten vanavond, net zo wie al die duizenden lui wat hier op het plein staan. Ja, we blijven lekker hier, toch? Jazeker, lekker genieten, lekker met het publiek feesten. En eens even het podium vanaf de andere kant bekijken. Geweldig, leuk, dank u. Nou, we gaan het nog even gezellig maken, niet? En de pauze is nog even weer en de volgende artiesten zullen zo klaar staan. Goed zo, de kelen zijn gesmeerd, het gaat super goed. En de volgende artiest staat voor u klaar. En niet zomaar eens. Als ik zeg, Bappie. Bappie. Hier is voor ik Bappie. Die wist met goud niet te betalen. Geen diamant, geen zoveel moet stralen. Dich te bezitten en dich te beschermen. Zal nog een dag mijn levensinhoud zien. Die wist met goud niet te betalen.
was iets zien gestaan in de duisterweg, huurig wel. Zou we rennen doen, ik hier goed kind. En ik denk echt heel goed kind. In. Laten we komen dan. En bewegen. Op die heb ik lang gewacht. Heel veel jaren van mijn leven. En ik had nooit niet gedacht dat ik dit nog zou beleven. Die kiks me van en
verleef. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verleefd. Ik ben zo verleefd. Hartstikke verleefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verleefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verleefd. Let op! La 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 la. Ik heb gedroomd vannacht, ik word een prinses. Doch word ik niet verlaat, de zesde rest. Want ik ging van uitgaan en stond al buffet. En daar is de gele lint, de polonaise met. Ik ging van uitgaan en kon ik niet stop. En amuseerde ik met die gouden kruisje op. La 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 la. Let op! La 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 la. La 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 la. De nacht is nog zo lang, kom in mijn armen. Dan ik tegen zo heen en in schatten werden. Als ik die zie, dan wil ik mee in de hemel. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. En nu springen! De nacht is nog zo lang, kom in mijn armen. Tot ik tegen zo heen en in schatten werden. Als ik die zie, dan wil ik mee in de hemel. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. Hey jongens, en een fijne vastelavond. Plezier! Ja, Piet, dankjewel. Dat horen we beginnen. Wat een verrassing. Laat ik nog even waren voor Bappie. En een schone vastelavond gewenst. Een fijne vastelavond allemaal. Stop, stop! Als ik zeg, hallo allemaal, wat fijn dat ze er best. Dan heb ik het natuurlijk over de carnavalskraker van dit jaar 2018 van Ken en Bob. Hallo allemaal, wat fijn dat je er bent. Ben je voor het hier? De achterhoofd, die handjes, die gaan zwaaien. Hallo allemaal. Ik en wie ben jij? Oké, voor handjes, die heb je nog eens. Hey! Hallo allemaal, wat fijn dat ze er is. Al best een het jaar, hier best al bekend. We standen in wild, in hem daarin te zien. Ik ben ik en wer is ik. Hallo allemaal, wat fijn dat ze er is. Al best een het jaar, hier best al bekend. We standen in wild, in hem daarin te zien. Ik ben ik en wer is ik. Hallo! Handjes, handjes! Hallo allemaal, wat fijn dat ze er is. Al best het jaar, hier best al bekend. We standen in wild, die hem daarin te zien. Ik ben ik en wer is ik. Hallo allemaal, wat fijn dat ze er is. Al best het jaar, hier best al bekend. We standen in
hier bist du all bekend. Ich stand mit ihm wild, den Heim da in der See. Ich bin ich und wer ist ich? Hallo allemaal, wat fijn dat ze er is. Al bist du für het eerst, hier bist du all bekend. Ich stand mit ihm wild, den Heim da in der See. Ich bin ich und wer ist ich? Hallo allemaal, de Kuurman! Eitjes, eitjes! Hallo allemaal, wat fijn dat ze er is. Al bist du für het eerst hier, of bist du al bekend. Ich stand mit ihm wild, die Eingang in der See. Ich bin ich en wer ist ich? Hallo allemaal, wat fijn dat ze er is. Al bist du für het eerst hier, of bist du al bekend. Ich stand mit ihm wild, die Eingang in der See. Ich bin ich en wer ist ich? Ich bin ich en wer ist ich? Hallo allemaal! Dankjewel, dames. Applausje voor Tendanza. Als ik zeg, tiki-taka-tiki-taka. Als ik zeg, pronto Giuseppe. Ook al hadden goed verwacht de heren in het schand, zien ogen jullie glinsteren wie parels in mijn hand. Hij is niet breed en niet zo lang, hij is maar piccolo, maar is van in Italië een echte gigolo. Pronto Giuseppe, salute signorina, oh mamma mia, heb ze kapitaal. Pronto Giuseppe, salute signorina, pizza, spaghetti, ik smaak ons allemaal. Heel zeker van dat. Solo mio en amore, ja dat is in modestaal. Vino, cappuccino, drinken weer dan allemaal. En kijkt er weer van neren, ja dan is er op een toon. Dan wordt er overal gezegd, hij vent hij is de knop. Pronto Giuseppe, salute signorina, oh mamma mia, heb ze kapitaal. Pronto Giuseppe, salute signorina, pizza, spaghetti, ik smaak ons allemaal. Pronto Giuseppe, salute signorina, oh mamma mia, heb ze kapitaal. Pronto Giuseppe, salute signorina, pizza, spaghetti, ik smaak ons allemaal. Pronto Giuseppe, salute signorina, oh mamma mia, heb ze kapitaal. Pronto Giuseppe, salute signorina, pizza, spaghetti, ik smaak ons allemaal. Warmplein, dankjewel. Fijne vastelavond samen. Dankjewel, Ken en Bob. Hier ook een schone vastelavond. Bob, ik zie dich dadelijk nog terug, hè? De volgende groep heeft zich muzikaal gevonden. Ze zijn bijna 2 jaar bezig, maar hebben al 2 jaar op een LVK gestangen. Ik heb het natuurlijk over Don Quixote. Goedenavond, Valkenberg! We gaan ons weer afspringen. En voor al die alwiever, en vooral voor Marie. Leef Marie. Gaan we! Hey, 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 hey! Als ik in het weekend lekker uitgaan, de meisjes, ach, ze hebben mij zo gaar. Ik ken er niks aan doen dat ik bekend stond. Er schuurt intussen knuffelen en bij. Dag en nacht zoek ik de ware liefde. Met Marie wilt immer met dat ene. Door wie ben ik anders als die andere? Oh nee, want ik wil weer. En dan gaan we! Leef Marie. En nog met ik, dat doe ik niet.
zeg ik daarom nu meteen. Voor een nacht blijf ik leven alleen. En we zallen la la la, hey! La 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 la. Ik zie dat om me her zo diks gebeuren. Met zang en achtsten zijn ze weer alleen. Alleen. Het weekend erop begint het spel van veuren. Maar zo zit deze jong toch niet in één. De titel is niet tof als de jammer. Nee, want ik laat zo niet met me spelen. Ik kan het niet meer horen als ze vragen. Kom weer nog dicht toe of naar binnen. Leef Marie. En nacht met dicht, dat doe ik niet. Leef Marie. Dat is de ware leven niet. Leef Marie. Ik zeg ik daarom nu meteen. Voor een nacht blijf ik leven alleen. En dan komen we z'n allen la la la. La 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 En voor al die oude wiever, gewoon voor het liedje zingen wat over die oude wiever gaat. Over die Limburgse meisjes. Die Limburgse meisjes, die maken ze niks wies. Zoekel! Luisterend schot wordt het liedje omgeet. Dit is het verhaal van de Limburgse meid. Of dat nu Annie is, Truus of Corrie. Ja, pak ze niet meer Nelly of Jacqueline. Je snapt dadelijk best wel waarom het zich dat een echt Limburgs meidje haar men kunnen gaan weer. Da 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 dam diggy da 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 dam diggy da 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 dam diggy da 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 dam. Het gebeurde hier net nog vlak bij om de hoek. Charles trof Nelly en Charles is ook. Nelly leeft met je, wat best doet toch schon. Voor niks zou ik mij niet zo willen doen. Zie zag toen, ja menke, ik heb dich wel door. Du best goed op een Charles, voor de tusje door. Hey, hey! Nee, nee, een Limburgs meidje, dat maakt ze niks vies. Of die nu 18 is, 40 of 30. Meilige snaken door van de gebied. Nee, dat Limburgs meidje, dat maakt ze niks vies. Nee, nee, een Limburgs meidje,
diggy diggy die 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 dam, diggy diggy die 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 dam, diggy diggy die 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 dam. Sjaak houden een deed op het oud-wieverbal. En zag Sjatje koud toe de bonden bij al. Dan kind ik nog even schouwplassen gaan. En kiek ik intussen al wel weer waar stond. Zie zag toen jong het toen ze nog bij wie en van dat moment af was Sjaak weer alleen. Hey, hey! Ben er een Limburgs meisje, dat maakt ze niks vies. Of die nu achter het 40 of kies. Mijn ene snaak het door van het bewijs. Ben een Limburgs meisje, dat maakt ze niks vies. Nee, een Limburgs meisje, dat maakt ze niks vies. Of die nu achter het 40 of kies. Mijn ene snaak het door van het bewijs. Nee, een Limburgs meisje, dat maakt ze niks vies. Nee, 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 ik zou het naar laten, nee, nee. Die wil ze niet voor de gek, nee, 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 nee. Die liet zich niet roten, ja zeker, dat merk ik direct. Nee, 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 ik zou het naar laten, nee, nee. Die wil ze niet voor de gek, nee, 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 nee. Die liet zich niet roten, ja zeker, dat merk ik direct. Nee, nee, een Limburgs meisje, dat maakt ze niks vies. Of die nu achter de 40 of kies. Nee, nee, snaak het door van mijn bewijs. Nee, een Limburgs meisje, dat maakt ze niks vies. Jan, wees doe het toch, dan vergis je niet vies. Ja, is er immers jarig om 12 uur? Wie is er allemaal jarig? Het is nog geen helemaal 12 uur. Maar we kunnen even zogenaamd aftellen op 12. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hey! Lang zullen ze leven. Tamara! Dan zullen ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hier de piep, hier de piep. En speciaal Tamara, waar ook voor dich. Proficiat. Proficiat. Ed. Ik zag daar achter in me staan, hè. En ik dacht, dat heb ik wel eens gezien, maar... Zeker, dat is het. Ik ken het niet Nee. goed zien. Is het hem dat nu? Ja, kijk nou. Ik weet het niet, helemaal achterin. Zeker. Nee. Ja, is het hem nu of is het hem niet? Hey! Ja, maar nee. Is het hem nu of is het hem niet? Aan het draaien! De levende verkleiden van de kroeg naar de frituur. En ik dacht, Is het hem nu of is het hem niet? ik dacht toch, geef me bro, zo wie de leven dat figuur toch daarin. Is het hem nu of is het hem niet? Ik wou nog eens hij smaller open, maar ik heel begin. Ik dacht nog eens op die Phoenix, ik zou het er wel zin. Maar ik hoor toch jong hetzelfde, maar een oor. Want toen bleek dat het de vlag is van die tegenover. Oh, Oh, ik kom het zo ver aan de wijd. Is het hem nu of is het hem niet? Ze zijn allemaal gesminkt en verkleed. Zingen! Is het hem nu of is het hem niet? Ach, wie ook kan een mens zich niet vergissen. En dan denkt ze, is het er nu? Wie denkt me op mijn vaste lamp zet? Is het hem nu of is het hem niet? En draaien! De prins wordt goed geroepen en ik zag tegen mijn vrouw, joh zeg me. Is het hem nu of is het hem niet?
vul ik niet of ik te goeie voor me houd. Dus ik dacht, is het hem nu of is het hem niet? Schat, is dat der van dinges niet van nerven dat er net. En iedereen dat bier stond, dat twijfelde toen net. Maar de kastelein, de zak was toen bescheid. Nee, dat is derde als een hebben hier als laatste even schijt. Oh, ik kom het zo gern aan de weg zingen. Is het hem nu of is het hem niet? Ze zijn allemaal geschminkt en verkleed. Is het hem nu of is het hem niet? Ach, wie kookt kan in de niet, zich niet vergissen. En dan denkt ze, is het hem nu? Wie ik met vaste loven zijn. Is het hem nu of is het hem niet? Is dit mijn pels, is immers der niks dat zet. Is het hem nu of is het hem niet? Is het hem nu of is het hem niet? Oh, ik kom het zo gern aan de weg zingen. Is het hem nu of is het hem niet? Ze zijn allemaal geschminkt en verkleed. Is het hem nu of is het hem niet? Ach, wie kookt dan in de miet zich niet vergissen. En dan denkt ze, is het hem nu? Wie denkt met vaste lovendheid? Is het hem nu of is het hem niet? Dus voor het omkijkt, hoe zich alles omdraait. Is het hem nu of is het hem niet? Sjone Wasselam, dankjewel! Super! Oh. Blijf even staan. Wil van nog in de werf een Don Quixote? Ja! Ja, doe van nog in. Ik kan van nog in doen. Ja, hoe zit er helemaal niks? Want ik heb helemaal niks nog niet gewerkt. Ik heb hem nog niet gewerkt. Helemaal niks? Ja? Ah ja, dat over er nog. Ga een beetje hier staan, jij. Ja, kom we allemaal naar weer. Maar, hoor, dat zet je door. En snap voor ons allen zijn we allemaal lekker in de arm. Het is al koud zat. Snap eens lekker in de arm. Zing lekker met, stel niks voor. Het heeft hier allemaal niks, het nummer. Zet hem erin. Hey! Wat zoveel zin, zonder vast te loven. Wat is een liedje, zonder muziek. Wat voor vandaag, als voor niets zou het zijn. Wat zijn artiesten, zonder publiek. Nou, helemaal niks. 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 Wat is een clown? Zonder zijn fratsen. En wat is een frietje? Zonder mayonaise en de rok van Nilf. Zonder een paardje. Wat is het leven? Zonder een vers. Nou, Vakkenberg! Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Doe zo zien. Wat zo een pilsje zonder de kraakzin. En wat zijn nu fans, Humphrey, ook een paar fans zitten. Zonder ieder nazi. En wat zou morgen zonder vandaag zijn. Wat is André Rieu nog? Zonder viool. Nou,
Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal Maar nou helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal Nee, nee, helemaal niks. Helemaal niks. Nee, helemaal niks. Helemaal Nee, nou helemaal niks. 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 Nee, nee, helemaal niks. Maar nou helemaal helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal Maar nou helemaal niks. Helemaal Helemaal niks. Helemaal Nee, helemaal niks. Helemaal Nee, nee, helemaal niks. Helemaal Maar nou helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Maar nou helemaal Dit wordt Don Quixote voor een Serge Bosselov. Mogen die een groot applaus voor Don Quixote. Dankjewel. De volgende artiest. En ik ga geen Duits kallen, maar hij staat voor u klaar. En ik kom eraan. Geef een applaus, hier is Dieter Koblenz. So, hallo Freunde, sind wir nicht alle wach? Ein klein bisschen Polonaise, hier auf der großen Platz, geil! Hallo! Es ist Wochenende, wir klatschen die Hände. Schluss mit der Arbeit, ist das wunderbar. Wir gehen in die Kneipe, Sorge zur Seite, machen Rat-ta-ta-ta-ta. Freudenberg, lass euch hören! Und auch dahin, Stimmung macht durstig, jeder ist lustig, man tanzt auf der Theke, der Bar.
Das wäre fantastisch, um hier zu sein. Auf einem der schönsten Plätze von Holland. Das alte Weiberfest in Falkenburg. Endlich wird da, was das hört. Hier und in die Innenstadt. Musik machen wir zusammen. Piano Man. Und natürlich fliegen Flaggenkühli alle mal zu schunkeln. Von links nach rechts. Von der Brabanders von vorne nach achter und wieder zurück. Und hakt alle mal in. Berg, Irmond, Falkenberg. Der Tag ist vorüber, die Nacht hält ein. Im Innenstadt füllt sich der Bahn. An der Theke unserer Kneipe sind wir nicht alleine. Zum Trinken sind wir alle da. Oh ja, la, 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 la. Jetzt alle! Ja, la, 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 la. Der Hans will noch mal die Gläser ab. Der Norbert gibt wieder ein aus. Wir sagen zum Wohle, hat ihr keine Kohle, schmeißt in den Auswärts heraus. Und jetzt alle springen! Oh ja, la la, ja la la la. Ja la la la, ja la. Spiel für uns selber Piano Man. Spiel uns einmal was vor. Wir genießen das Leben, doch ist das Leben, doch singen alle im Chor. Oh ja la la, ja la la la. Ja la la la, ja la. Spiel doch mal was, bis wir von ihr gehen. Spiel doch und schenk noch mal ein. Über zärtliche Liebe, die wir alle verdienen. Über längst vergangene Zeit. Das Geheimnis der Wagen, der schon. Und die Verse Kinder und schließt. Über alles wir schweigen, ein heimliches Leid. Für einen Abend die Sorgen vergisst. Oh ja, la la la. Oh, es wird sogar getanzt. Spiel für Runde mal Piano Man. Spiel uns sogar einmal was vor. Wir genießen das Leben, doch ist es so eben. Singen alle im Chor zum letzten Mal. Oh ja, la la, ja la la la. Ja la la la, ja la. Spiel für uns einmal Piano Man. Spiel, sag einmal was vor. Wir genießen das Leben, doch ist es Leben. Singen alle im Chor. Oh ja, la la, ja la la la. Ja la la la, la la. Piano Man! Vrienden, jullie weten niet hoe mooi dat Valkenburg uitziet vanaf hierboven. Maar we gaan het meemaken op dit moment. Waar wij allemaal onze telefoon pakken, een selfie maken en die sturen naar al onze vrienden. Vraag er ook eentje terug onder het motto: Schatzi! Das ist wunderbar. Der Lachen neigte sich, und dann sag ich dich, so ein Gefühl bin gar nicht zu vergleichen. Dass du die Quere bist, ob du alleine bist. Ich fragte mich, wie kann ich dich erreichen? Ich
Jungs, haben wir noch was zu saufen hier? Oh, das muss ich nicht vergessen. Ich habe Durst wie ein Pferd. Es ist ja Karneval und der Artist hat nichts zu saufen. Schön Foto. Geil. Die Stadt rollt 10 Uhr mit Wein, so. Da muss die wel heel gut sein. Ich was doch ganz selten, als ich ja was war. Okay. Und ich was helemaal gaan drinken, als ich Freigesell was. Was sind die Freigesellen in Falkenberg? Dieses Lied ist speziell für euch. Verdammt, ich lieb dich. Yeah! Und Freunde, ich frage euch alle eins. Ich sage Zinge, Zange, Zinge, Zange. Lasst euch hören. Zinge, Zange, Zinge, Zange. Zinge, Zange, Zinge, Zange. Zinge, Zange, Zinge, Zange. Zinge, Zange, Zinge, Zange. Ich ziehe durch die Straße bis nach Mitternacht. Hat das früher auch gern gemacht. Ich brauch dich. Dafür nicht. Wir sitzen an der Tische, trinken noch ein Bier. Für Mama ab, gemeinsam hier. Was machen wir? Machen wir nichts. Gegenüber steht zu mir mehr. Stell mir vor, das ist ein neuer Bär. Das ist mich. Gib mich daraus nicht. Und ich denke schon wieder nur an dich. Verdammt, ich lieb dich. Verdammt, ich brauch dich. Verdammt, ich will dich. Ich will dich nicht. Ich will dich nicht verlieren. Ein bisschen Rock'n'Roll dazu. So langsam und da will mir wieder alles ein. Ich wollte doch nur ein bisschen freier sein, jetzt bin ich's. Oder nicht? Lass dich nicht in deine heile Welt. Ich hoffe, du weißt, was wir jetzt so können. Ich brauch es einfach nicht. Gegenüber steht Telefon, es langt mich ständig an und es klingelt aber nicht. Und ich denke schon wieder nur an dich. Danke schön! Lasst euch hören! Auf jullie te wachten hier. Es ist geil hier zu sein. Het is jammer dat ik zo meteen weer aan de bar moet gaan staan. Maar ik denk aan jullie allemaal. Aan jullie allemaal. Als jullie terugkomen zu Hause met nur nog Schuhe an. Ja! Nur noch die Schuhe an. Nur noch die Schuhe an. So jetzt mal, lass euch hören. Zinge-Zange, Zinge-Zack. Ich sage Zinge-Zange, Zinge-Zack. Und hast du keine Schuhe? Ich stelle einfach neue. Wir saßen im Kino. Der Film mit dem Dino. Dann noch ein Glas Wein. Dann gingen wir heim. Wir kannten unsere Lage. Und nicht so lang keine Frage. Sie ließ mich kurz allein. Und dann
so wie am Kommando. Den Tiefer Zalando, Kabel lässt sich ihm rein und fängt an zu schreien. Dann in der Werbung, hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Oh, hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Hey, oh, oh, hey, man hat die Schuhe an. Man hat die Schuhe an. Man hat die Schuhe an. Und danach waren wir zusammen. Zum letzten Mal, lass euch hören. Hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sage hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Hey, Dankeschön, Freudenberg. Ich sage Tschüss, schönen Karneval. Liebe Leute, klatschen die Hände vor Dieter Koblenz! Danke! Dat wordt Dieter Koblenz en we gaan nu naar de finale. Oh. Maar, leef nu. Let even goed op. Volgend jaar, dan hebben we weer Ouiverwal. En dan is er iets bijzonders aan de hand, want dan bestaat het Ouiverwal 5 keer 11 jaar. 55 jaar Ouiverwal. Volgend jaar, zet het in de agenda. Zoek op wanneer dat is. Ik zal het dadelijk vertellen. Je mag nu, we gaan nu samen naar de finale. Geef een heel groot applaus voor de grootste band die we hier in Limburg hebben. Hier is Wir sind Spitze! Volgende band. Put your hands up, put your hands up. Ooh, ooh. Are you ready? Go, go, go. Whoa. Hey. Hey. Take it, take it, take it, take it. Schön muss sie sein. Ja, la, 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 Schweine. Kumpa. Hey! Hey! Mit Singen kann sie spielen, aber schön muss sie sein. Schön muss sie sein. Schön muss sie sein. Mit Singen kann sie spielen, aber schön muss sie sein. Ja, la, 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 oh.
Falkenberg. Where do we go now? Where do we go now? Where do we go now? Where do we go? Where do we go? Where do we go? Where do we go now? Okay. Kom even ervoor. We gaan even met de kop houden. Hey, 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 Sie ist die eine, die immer lacht. Die immer lacht, die immer lacht, die immer lacht. Falkenberg! Oh, die immer lacht. Und nur sie weiß, es ist nicht wie es scheint. Oh, sie weint, sie weint. Aber nur wenn sie alleine ist. Denn sie ist die eine. Die eine. Die immer lacht. Die immer lacht, immer lacht, immer lacht. Oh, die immer lacht. Oh, die immer lacht. Die immer lacht. Die immer lacht, immer lacht, immer lacht. Oh, die immer lacht. Oh, die immer lacht. Komm mir meine Süße und trag mir deine Hand. Sag mir, wer du bist und du wirst sehen. Komm mir meine Süße und trag mir deine Hand. Sag mir, wer du bist und du wirst sehen, wie es ist. Zu lachen ohne dabei zu betrügen und zu weinen ohne dabei nur zu lieben und zu lieben. Ich zeig dir, wie es geht. Sie ist die eine, die immer lacht. Die immer lacht, die immer lacht, die immer lacht. Oh, die immer lacht. Und nur sie weiß, es ist nicht wie es scheint. Und sie weint, sie weiß. Aber nur wenn sie alleine ist. Denn sie ist die eine. Die eine. Die immer lacht. Die immer lacht. Singe! Oh, die immer lacht. Oh, die immer lacht. 1, 2, 3, 4. Zo jongens, een beetje smurrigheid te beginnen. De nacht van Freitag auf Montag. De Kuppen. Wo war ich in der Nacht von Freitag auf Montag? Bei drei Tage war ich oder einfach im Koma. Ich wache auf, es fühlt sich an, als ob mein Kopf explodiert. Meine Kumpels hat den Spaß, bin komplett dekoriert. Ich schaue in den Spiegel, was ist eigentlich passiert? Auf den Arsch, hab ich einen Arschgeweih tätowiert. Meine Nase ist gebrochen, weil wie schmerzhaft das ist. Ja, der Türsteher war anscheinend stärker als ich. Und die Olle neben mir, die sieht aus wie Thomas Gottschalk. Wie hab ich mir die denn schön gesoffen, Mann, ich Mann, ich trink nie wieder, auf jeden Fall eine Zeit lang. Ah ja, okay, auf jeden Fall bis nächsten Freitag. Wo war ich in der Nacht? Von Freitag auf Montag. War ich drei Tage wach.
Ich war noch nie so drauf wie auf dem Party. Könnte das nicht wissen, man dachte, dass ich smart ist. Ich trink den Jägermeister, boah, ich geh mein Feiern, keiner Bahn. Das letzte, was ich weiß, wie man mich da draußen schleicht. Ich checke Facebook, was ist bloß passiert. Scheiße, ich würde auf 130 Fotos markiert. Mann, ich trink nie wieder, auf jeden Fall eine Zeit lang. Ja, okay, auf jeden Fall bis nächsten Freitag. Wo war ich in der Nacht? Von Freitag auf Montag war ich drei Tage wach oder einfach in Koma. Und ich denk mir so eine Scheiße. Ich bin splitternackt und pleite. Wo war ich in der Nacht? Von Freitag. Okay, folge mal nicht. Put your hands up. Jongens, we zijn die heidjes, party people in Varkenberg. Ik wil al die heidjes zien van voor van achter. Helemaal super. Auf jeden Fall eine Zeit lang. Naja, okay, auf jeden Fall bis nächsten Freitag. Wo war ich in der Nacht? Singe! Von Freitag auf Montag war ich drei Tage wach oder einfach in Koma. Und ich denk mir so eine Scheiße. Ich bin splitternackt und pleite. Wo war ich in der Nacht? Von Freitag auf Montag. Dankjewel! Dankjewel Valkenberg! Hey, bij het volgende liedje heb ik een geluk een beetje nu, hè? Ik wil even de ganse plein van voor tot achter zien mitklappen. Au Wieverbal! Auch da hinten bitte alle die Hände hoch. Im Dunkel steht sie da, und drauf im Start. Alles klar, ich hab den streiten sich um ein Mandat. Die Pro hat da noch ein paar Fragen durch. Der Countdown läuft. Vertieft bestimmt das Rennen, man verlässt den Blind auf den anderen. Jeder weiß genau, was von ihm abhängt. Jeder ist in Stress, doch Major Tom macht einen Scherz. Dann hebt er ab und völlig losgelöst von der Erde schwebt das Raumschiff völlig schwerelos. Dann schläft er weiter völlig losgelöst von der Erde schwebt das Raumschiff völlig schwerelos. Volkenberg, was zingen we dan? In München steht ein Uhrhaus, doch Freudenhausen muss hinaus. Damit in dieser schönen Stadt das Laster keine Chance hat. Doch jeder ist gut informiert, warum sind die Klick inszeniert. Und wenn dich deine Frau nicht liebt, wie gut, dass es die Rose gibt. Draußen vor der großen Stadt, 10 Minuten sind die Füße lang. Skandal, im Sperrbezirk, Skandal. Sperrbezirk, Skandal. Skandal, Rosi. Oké, we zullen even de beat maken, de kumper en de kumper.
Ik heb hem nog niet gezien. Maar we kregen een beetje plaats even aan. We maken een beetje plaats. Geef maar gas. Jongens, we gaan draaien met z'n allen. En we gaan draaien. Johnny, verzoek even naar Johnny. Waar steekt Johnny? Daarachter. Daarachter steekt nog Johnny. We maken even de linkerhand en voet. En we gaan even dempen. Johnny, Johnny, tap, tap, tap. Johnny, tap, tap. Johnny, Johnny, tap, tap, tap. Johnny, tap, tap, tap. Johnny, tap, tap. Johnny, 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 Johnny.
Sie Sonne, scheißegal. Sie ist Sonne, sie ist Sonne, sie ist Sonne, scheiße, Johnny, Ori, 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 Lord, hear me. Ori, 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 come on. I want me to eat the Lord. Sexy, alles los, alles Lord. 40 Grad am Dancefloor. Hula Baloo. Sagst du immer oh, was ist denn Hula Baloo? Es geht dann wenn dazu. Macht man bei Hula Baloo vielleicht Augen zu? Kann man bei Hula Baloo die Sterne sehen? Glaubst mir, wie soll es gehen? Singe! Hori, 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 du hast mir gesagt, was du mit mir machst, wenn du zu mir läufst, du mit mir tanzt. Ich tu nur den Mondschein zu, du sagst mir Hula Baloo, Hula Baloo, Hula Baloo. So, gib mir nicht. Hori, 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 was ist denn Hula Baloo? Was geht da dazu? Macht man bei Hula Baloo vielleicht auch die See? Kann man bei Hula Baloo die Sterne sehen? Glaub mir, wie soll es gehen? Hula Baloo, Hula Baloo, Hula Baloo, Hula Baloo. Jongens, Walkenberg, fantastisch. Wat een stimmung. Het begint te sneeuwen hier op het podium. Het begint te sneeuwen. Put your hands up in the air. Yeah. Come on. Hyper, hyper. Hier spricht die Polizei. Das ist ein Befehl. Die Hände hoch! Die Hände hoch! Die Hände hoch! Und jetzt
Wir saßen im Kino, im Film mit dem Dino. Danach ein Glas Wein, dann gingen wir heim. Wir kannten uns 2 Tage, noch nicht sehr lang, keine Frage. Lass ich sie kurz allein und schon kommt sie wieder rein. Und was wusste ich erzählen? Hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Hey, oh, oh, hey, nur noch die Schuhe an. Danach waren wir zusammen. Spitze! Hey, oh, oh, hey, nur noch die Schuhe an. Danach waren wir zusammen. Braucht sie an der Ruhe, wie stellt sie sich Schuhe und in die Kuchentür steht dann vor der Tür. Als we hier een waanzinnig applaus. Gino Stroeken. En Dominique Paas. We gaan nog een keer springen. Hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Hey, sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Hey, oh, oh, oh. Nur noch die Schuhe an. Danach waren wir zusammen. Heerlijk sneeuw, man, hè. Hey, oh. Geen Valkenberg. Die Schuhe an. Ik wil één groot koor horen. Hier op het Walramplein. Hey, oh. Laat ik huren. Nur noch die Schuhe an. Danach waren wir zusammen. Dat kind Hammer. Hey, oh. Nur noch die Schuhe an. Danach waren wir zusammen. is zo erg, het is zo koud dat het ventielen van de tuba zit vastgevroren. Dat heeft Joske nog nooit meegemaakt. Jos, waarom hebben ze nog geen alcohol opgedaan, jongen?
Waarom hebben ze nog geen antwoord opgedaan? Oké, we gaan hem lekker doen samen met ons. Een liedje speciaal voor alle Sean vrouwen die achter de bar. Die vanavond verroste drank hebben ingeschud. Het bier, de schrobbelaar. Hey, die voor schrobbelen, die zullen er top moeten. Fantastisch hè. We gaan hem doen, onze eigen titel. En een lange Polonaise. Hey, Kati! I'm so right. Ich hab meinen Stammtisch und Überweiser, wie Goyer, sieht die heute wieder so verdammt gut aus. Jeder Mann weiß ganz genau, pass auf, denn diese Wahnsinnsfrau ist vielleicht nicht nur dein Augenschmaus. Hey Kati, schenk uns eine Runde hier, alle Männer wollen Bier, aber alle nur von dir. Hey Kati, dein süßes Lächeln fängt uns ein, jeder will dein Liebster sein und will dich für sich allein. Schenk uns eine Runde hier, alle Männer wollen Bier, aber alle nur von dir. Hey Kati, ein süßes Lächeln fängt uns ein, jeder will dein Liebster sein und will dich für sich allein. Und wenn ich dich so allein vor mir sehe, bin ich verliebt wie eh und je. La la la, la la la. Schenk uns eine Runde hier, alle Männer wollen Bier, aber alle nur von dir. Hey Kati, dein süßes Lächeln fängt uns ein, jeder will dein Liebster sein und will dich für sich allein. Doch keiner weiß, du bist schon lange. Valkenberg, 4 Wochen, wir sind Spitze. Wir sagen langsam dankjewel. Voor wens ik een hele schone vastenavond. En we gaan nog een keer samen met u springen. Springen! Yo! Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in San Detroit. He took the midnight train going anywhere. Strangers waiting up and down the boulevard in shadows, searching in the night. Sweet life, people living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Yo! Working hard to get my fill. Everybody wants a thrill. Betting anything you roll the dice. Just one more time. Some will win and some will lose. Some are born to sing the blues. Oh, the movie never ends. It goes on and on and on and on. Tuk, tuk, tuk. La, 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 la.
Geef ze niet een groot applaus voor zijn spitze! Verzin een liedje vergeten, verzin... Oh, sorry jongens, verzin een liedje vergeten. Peter. Dat komt door de sneeuw hier allemaal. Peter. We hebben nog even. Wat gaat je nog doen? Ja, verzin Rosie vergeten. Och. Verzin het Rosie vergeten, ja. Kom, dan gaan we versnellen, doet geen rozen. Oké, gaan we samen doen. Oké, Valkenberg, onze allerlaatste van vandaag. Hey, Rosie! We kunnen... De kumper. Ho. In Valkenberg, al die vooral twee gaan schrijven. Ho. Ja, Valkenberg, dankjewel. Tot ziens. Schöne vastelavond. Dankjewel. Veel plezier de komende dag. Dankjewel. Iedereen Spitze. Tjus. Dankjewel. En de hele Kajans die bestond. Fantastisch. Geef ze een applaus. Weer zijn Spitze. Dankjewel. Wie kent zich nu de Rosie vergeten, Peter? Ja. Goed leef nu. Dit wordt het Auwieverwal 2018. Bedankt dat je er wordt. Ja, en alle lui toes voor de buis. De livestreams, bedankt voor het kijken. En zet in de kalender. 28 februari 2019. 55 jaar Auwieverwal. De jubileumeditie eigenlijk. Hang omhoog, schweien, dankjewel. Tot volgend jaar. Tot volgend jaar. Hoi hoi. Ja, die is natuurlijk